Welkom, u luistert naar Vrijheid Radio. Ja, dames en heren, jongens en meisjes, dit is weer een nieuwe aflevering van Vrijheid Radio. Leuk dat u luistert. We zitten hier gezellig in Café Libertaria met op dit moment Jan-Marc en ik, Johan. Ja, Peter is er ook, die is nog even wat drinken halen. En als het goed is, zou Josje ook nog langskomen en misschien zelfs Lucas. En ja, wie weet schrijven er nog meer mensen aan, je weet maar nooit. Café Libertaria, die is altijd open. We vragen hier geen QR-code hooguit voor om als je met crypto wil betalen. Ja, laten we ook even nog wat vaste dingetjes doen. Sowieso geven we weer EFL weg, dus E-gulders. Dus als je E-gulders wil winnen, dan hoef je alleen maar uitroepteken Ron Paul in de chat te typen. Als je op Twitch zit, tenminste, op Stream Elements. Bij YouTube, hetzelfde antwoord. Ja, ja, ik heb het nog steeds niet veranderd. dan kun je in ieder geval E-gulden winnen. Ja, voor wie degene die nog niet weten wat dat is dit hier ook. Ik zal het even laten regenen, hoppakee. Hartstikke idee. Ja. Dus het kost op dit moment ongeveer een, ja, iets meer dan een dubbeltje, dus ja, hartstikke idee. Wat hadden we nog meer natuurlijk? Oh ja, we hadden afgelopen zondag natuurlijk, zoals vorige week zei, weer een protestmars in Nijmegen. Ik was erbij en ja, de NS die reed voor geen meter. Het heeft mij een paar uur geduurd om weer terug te komen. Maar, het was een sabotageactie, onderdeel van het plan. Ik denk het, ja, ja, ja. Het was de software die ze nodig hadden om machinisten op te roepen voor een dienst. Ja. Die functioneerde niet. Ze hebben 150 jaar zonder computers kunnen doen. Cyberattack was er. Ja, ik vind het zo raar. Dan rij je een spoorwegmaatschappij, ja. Maar dan ben je heel erg afhankelijk van computers. Ze zorgen altijd dat je een plan B hebt voor het geval de computer het niet doet, weet je wel. Ja. En je vraagt je af of ze gewoon altijd iets zeggen wat enigszins plausibel klinkt of zo. Dan hadden ze wel gezegd dat er Russen waren. Ze kunnen niet meer met die blaadjes op de rails komen, denk ik. Maar de werkelijke reden dan is eigenlijk met sneeuw. Want ik bedoel, diezelfde trein rij je ook in Meijerhoven, weet je wel. Daar hebben ze helemaal geen last van. Het zijn exact dezelfde treinen en daar hebben ze geen last. Was het andere rails? Nee, het is hetzelfde type rails, alles hetzelfde. Alleen punt is, in Nederland hebben ze nog zo'n vakbondscultuur, hè? Dus als ze geen zin hebben om te werken met sneeuw, dan grijpen ze gewoon alles aan om niks te hoeven doen, hè? Die vakbondsmedewerkers. Dus, ja, vakbondsleden, sorry. Ja. Dus dan... ja, dan krijg je dat soort situaties. Nee, maar even kijken hoor. Wat had ik nog meer zeggen? Oh ja, ja, ja. Ja, voor de mensen die... want er werd in het verleden wel eens geklaagd van mensen die zeiden van... Ja, jullie, de ene keer zitten jullie op donderdag, dan weer op woensdag, dan weer donderdag. Hoe weet ik nu, zonder lid te worden van jullie Telegram groep... zegt iemand wat in de chat? De chat van Skype trouwens, maar... hoe weet jullie nou, hoe weet ik nou als zonder lid te zijn van Telegram, hoeveel zijn van Telegram, wanneer jullie gaan streamen? Nou, dat kan je doen door bij YouTube. Bij YouTube kun je op zo'n alert klikken, zo'n belletje. En dan krijg je een melding wanneer wij live gaan. Ja. Dus dat wilde ik nog even kwijt. Ja. En anders lid worden van onze Telegram groep. Dus t.me/vrijheid. Nou heb ik alles gezegd, geloof ik, hè? Ja. Goed, dan gaan we even naar het vaste rubriekje. Goud, zilver, bitcoins en de staatsschuldmeter. Daar hebben we een speciaal... even kijken, hoor. Jingle voor. Ja, nee. moet ik even de browserwindow erbij halen, natuurlijk, hè? Even kijken, hartstikke idee. We beginnen met de olie. Oh, ik druk op de verkeerde knop. Deze. 97.19. Oké. Okay. Ja, nog iets over te zeggen verder. Hij is een beetje omlaag gegaan. Dus die Saoediërs die hebben toch wel in ruil voor alle wapens en raketten en Patriot raketten zelfs. Hebben ze toch de olie. Zijn ze toch meer olie op de markt gaan lozen?
Ik denk dat bij deze benzineprijzen ook het verkeer wel wat af gaat nemen en de consumptie wel terugvalt. En het zal voor een deel de demand destruction heet dat dan zijn. Oké. Natuurlijk ook uit alle hoeken en gaten, ook uit Amerika, wat meer olie op de markt bijvoorbeeld. En, dan gaan we nog even naar het goud toe. Die is weer onder de 2000 gedoken. Ietsje pietsje. 1928. Wat was in dat jaar? Dat was... Vlak voor de crash. Ik weet dat het boek Propaganda van Bernays is in 1928 op de markt gekomen. Maar voor de rest zou ik even niet uit mijn hoofd weten wat er dat jaar allemaal gebeurde. Maar... Ja. Naar de bitcoin. Ja, ook is lekker. Gegaan, hè? Ja, is naar omlaag gegaan. Ja, het is wat er gisteren gebeurde, was een Fed governor, Brainard, geloof ik, en die zei, ja, we gaan nou toch wel heel snel onze balance sheet terugbrengen. Dus dat betekent dat, dat ze hun geld uit de markt gaan trekken, staatsleningen verkopen of mortgages of zo. Maar ze gaan assets verkopen, omdat de inflatie toch wel vrij serieus is. Okay. Maar ja, de markt die schrok zich het leplazers. Maar ik denk dat het toch bluff is. Dat ze dat gewoon niet kunnen gaan doen. Als je dat uit gaat rekenen wat dat zou betekenen als ze dat gaan doen. Ze hebben gewoon 9 biljoen aan dingen, balance sheet van 9 biljoen. Als ze dat in 9 jaar afbouwen, ik weet niet of dat snel is of zo. Maar dan moet je in 1 jaar al 1 biljoen van die dingen verkopen. Dat breekt het hele Armageddon al uit. Dan vliegen de rentes omhoog. En dus ja, de markt die vermoedt denk ik ook een beetje dat het een schetsvertoning is. Dat ze gewoon, ze willen misschien net een beetje doen totdat de paniek uitbreekt. En als de paniek uitbreekt, dan zeggen ze gelijk weer, ja, we hebben een stimuluspakket nodig, QE7 enzovoort. En ik heb het idee dat de markt al een beetje doorheen kijkt. Van, die zit al met de vinger aan de koopknop weer van, wat is de crash die het hem doet? Nou, de junk die probeert af te kicken. Ze moeten ook wel iets gaan zeggen, hè? Iedereen kijkt nu naar ze. Kijk, eerst was het nog van, inflatie valt allemaal mee. En dan was het weer transitory. Ja, op een gegeven moment werkt dat ook niet meer. En nou moeten ze gewoon zeggen, we gaan er iets aan doen, toch? Ja. Ja, ik denk dat nu het moment komt dat ze hun geloofwaardigheid gaan verliezen. Want ze kunnen er eigenlijk niks veel aan doen. Ze kunnen de markt wel crashen, maar ik denk niet eens dat het de inflatie erg terug gaat dringen. Misschien eventjes, maar... Ik denk op lange termijn dat het voor Bitcoin allemaal niet zoveel uitmaakt. Ik bedoel, die zakt nou iets terug en dan... Goed. Ja, ik denk dat ook Bitcoin zo'n risk asset die zal met de rest ook omlaag gaan. En goud ook wel, en alles gaat wel even omlaag. Maar meestal is het zo dat als ze dan op de geldknop drukken, dan gaan er bepaalde dingen het hardst omhoog. Bepaalde dingen herstellen niet zo hard. Ik denk dat commodities en olie en goud en bitcoin, dat die heel hard terugveren dan. Maar het zou wel een mooi koopmomentje kunnen zijn, denk ik. Meestal in het verleden was het altijd zo dat de Fed toch wel wat ging doen. Totdat het brak, zeg maar. Totdat er iets stuk ging. Of het nou de aandelenmarkten, maar nou lijkt de obligatiemarkten behoorlijk slecht te gaan. te crashen. Maar meestal gaan ze door tot het stuk gaat. En dan komen ze weer met een nieuw plan om alles weer te redden, zeg maar. We hebben nog de marihuana-index. Die, zoals altijd, die gaat gewoon omlaag. even kijken hoor. Ja, die staat nu op 26,74. Ja. Ja, helaas, niks aan te doen. Ja, goed. Even kijken. Ik had hier wat berichten. Even kijken hoor. Wat hebben we hier? Oh. Ja, laten we met het eerste bericht beginnen. Goldman Sachs, die... kijk hoor, ik moet er nog even op klikken. Ja, in ieder geval, het eerste bericht gaat over Goldman Sachs. En die hebben die waarschuwen voor de inflatie. Die zeggen zelfs dat... de dollar zijn dominante positie kan verliezen en een soort Britse pond kan gaan worden. Ja, en die vent van de
hoe heet het, Harvard of zo, die had het ook zelfs gezegd. Ik weet niet of dat zal niet dezelfde vent zijn, maar een soort bekende econoom. Maar die zei dan van ja, inderdaad 20 jaar, zo noemde die dan. Nou ja, dat lijkt me heel optimistisch dat dat nog 20 jaar uithoudt. Geschiedkundig is het ook wel vrij zeldzaam dat een wereldreservemunt het ja, zo heel lang uithoudt. En ja, als je ziet hoe de situatie nou is, dan kan ik me niet voorstellen dat het nog 20 jaar duurt. Ik denk inderdaad dat het best wel snel kan gaan. Maar ja, goed, ja, heel veel mensen, het zit nog tussen de... Noem dat tussen... Heel veel mensen geloven er nog in. Hè? Dus dat krijg je er heel moeilijk uit. Ik bedoel, als je leven lang opgegroeid bent met de dollar is alles. En dan is het wel even... Ja. Het duurt wel even voordat... ja, hetzelfde als met bitcoin. Ik bedoel, het is ook niet de beste munt eigenlijk. Maar er zijn munten die veel sneller en veel beter gebruikbaar zijn als digitaal betaalmiddel. Maar ja, toch is de bitcoin de grootste, weet je wel. Ja, en toch kan je zeggen, ja, hoe lang kan het duren als je 15% minder kan kopen of per jaar of 20% minder huis kan kopen voor je geld. En je zit in Oost-Europa of zo en je hebt je dollars opgeslagen in je matras. Hoe voelt dat dan? En ja, je krijgt er eigenlijk geen rente op. Je ziet dat ze zo gecanceld kunnen worden. Ze praten over een digital central bank, digital currency. Dus dan krijg je misschien dat je sowieso een keer je dollars moet inleveren. En dat je mag bewijzen hoe je eraan kwam waarschijnlijk. En dan krijg je er digitale tokens voor terug. Ik denk dat soort mensen toch een beetje nerveus beginnen te worden dan. Maar ik moet zeggen, ik heb met die vluchtelingen hier ook over de vloer. Die snappen gewoon niet dat hier bijvoorbeeld bijna geen cash is. Dat je hier geen cash kan wisselen. Dat kan je daar elke 10 meter kan je cash wisselen tegen hele scherpe koersen. En het is echt een contant geldmaatschappij. En er wordt natuurlijk ook veel zwart met zwart geld gewerkt. Ja, die snappen niet hier dat je dan eerst een BSN-nummer moet hebben. Dat ik dan zeg, ja, eigenlijk kan je zonder BSN-nummer kan je niks doen hier. Dat je dan een receptje moet halen of zo, dat dan zo ontzettend moeilijk is. Omdat, willen ze nou weer terug naar Oekraïne vluchten? Zo ver is het nog niet. Ah, als ze Nederland beter gaan leren kennen, dan... Misschien nemen ze dan die paar skutraketten wel op de kop toe, die af en toe over hun hoofd vliegen. Dan, Die had trouwens ook gehoord van, er was zo'n zo'n figuur uit Os, die ging ook strijden. Russen. Oh ja, er ook eentje uit Nijkerk, eentje uit Spakenburg zelfs. Het duurde nog geen week, toen was hij terug, want... Oh, je gaat de manier schietschuif gebruiken, mon dieu. En het is niet de bedoeling dat er echt op hem geschoten ging worden. En toen ging hij terug, ging hij nog een interview geven. Hij was nu Oekraïne-veteraan. Hij zei van, ik denk wel dat ik een goede bijdrage heb geleverd, zei hij. Wat had hij gedaan dan? Ja, dat Nou, ik heb dat verhaal gelezen van die Spakenburger. Die kwam daar over de grens en er stonden allemaal hele loesje figuren, zei hij. Die zeiden dat inderdaad, er waren enkele Britten die waren gewoon zonder wapens in een vuur kogelregen gestuurd, zeg maar. Dus ja, ik heb het idee dat zou het kunnen zijn dat ze net als, nou ja, dat, ik geloof dat Jan Mark dat vorige keer ook al zei, dat ze gewoon weer, of Yoshi was het, van die... fanatieke strijders verzamelen van over heel Europa. Net met ISIS. Gaan allemaal het kalifaat beschermen. En dan gaan al die fanatieke moslims die gaan naar het kalifaat toe. Dan gooi je daar een bom bovenop. En dan ben je weer een hele hoop testosteron af. Zeg maar. En dat ze dat nu ook doen. Poetin daar ook al best oké mee is. Want die stuurt die Tsjetsjenen daarop af. Daar heeft hij ook een broertje aan dood, geloof ik. En dan zegt hij, hey, jongens, jullie kunnen helder worden. Hè? Ga maar lekker naar Oekraïne toe. En dan vechten die daar met het Azov-regime. Ja, en een paar buitenlandse luiden nog bij van alle kanten, alle fanatiekelingen. Ja, en de Multiconomic Forum ook weer blij, want iedereen die weet hoe een geweer werkt, daar zijn ze vanaf. Ja, ik zei het inderdaad om, volgens mij meer dan een maand geleden al, van Azov is de nieuwe ISIS. Ja, zo kun je. Ja. Maar de Russen die gaan naar het goud. Ja. Volgende bericht.
bijna een libertarische actie. Hè? Ja, nou hoor ik wel zo. Het is niet zo dat Pieter Schiff die begon over daarover. Ja, veel vragen gekregen van is de roebel nou een goudstandaard? En dat zegt hij niet. Het is niet zo dat zij zeggen wij kopen goud voor 5000 roebel per gram of zo. En dat ligt dicht bij de marktprijs. Maar het is niet zo dat ze zeggen onze roebel kun je inwisselen tegen zoveel gram goud. Dat zou een goudstandaard zijn. Dat is eigenlijk de andere kant op. Maar het is wel misschien een beetje een beginnetje van, nou, eens even kijken hoe dit werkt en of hoe dit uitpakt. En, Ja, sommige libertariërs die lopen dat dan te roepen. Ja, Rusland is libertarisch, weet je wel. Net als dezelfde figuren die vroeger zeiden, Trump is een libertariër, weet je wel. Nee, dat is het niet. Is hij niet en dat is Rusland ook niet. Maar dat Rockwell.com of hoe noem je dat? Van die, Lou Rockwell. Daar werd dat dan verkondigd, dat Rusland libertarian-minded is. Dat is het absoluut niet. Natuurlijk is dat niet, maar wat ik wel altijd heb, want ik word omgeven door mensen die tv kijken. En ik verbaas me soms over mensen die echt keurig zijn, die gewoon zeggen van, ja, Poetin moet worden omgelegd en de Russen die hebben genoeg wapens om dat te kunnen doen. Die willen gewoon een derde wereldoorlog. Ja, daar kleven toch echt wel nadelen aan, denk ik, maar het punt is... Kijk, bijvoorbeeld Trump of zo, als ik bijvoorbeeld had, ik had wel gehoopt dat Trump zou winnen ten opzichte van Biden, want Biden zat maar alleen met de schreeuwen van, ik wil lockdowns en mandatory en mask en ik wil de Green Deal. Maar ja, je wou toch niet dat, Amerika, en dat wou Trump, wat kan Trump die wou dat allemaal niet. Ja, oké. Okay. Nou, ja, Trump die wou gewoon, Trump die wou dat... omgekocht door de Big Pharma, hoor. Dus... Ja, maar hij zei van de staten, de individuele staten, moeten zelf een beleid voeren en hij... zei tegen de democratische staten, die wel in lockdown gingen, doe dat nou niet. Hij liet het aan de staten over. En die Green Deal, die wou die niet. Mm-hmm. Bijvoorbeeld. Dus ik denk dat, ik snap wel het kiezen tussen twee kwaden, waarvan de ene nog erger is dan de andere. Maar ik vind, bijvoorbeeld Rusland, dan denk ik ook ver. Ik had gewoon, kijk, Sint-Petersburg is gewoon doorgegaan. Ik had daar gewoon 2 jaar kunnen werken. Hier ben ik gewoon kapot gemaakt in het land. Als ik dan van Peter hoor dat er is een 13% vlaktax. En er zullen wel andere die dingen. Die is wel afgeschaft trouwens, hoor ik laat. Oh. De oorlog was toch wat duurder dan die dacht. Dus, Had ik dat net in een libertarische lobby neergezet. Gewoon iemand, dat was een Litouwer. En die, het is een, Poetin is de nieuwe Hitler en een nieuwe Stalin. dan denk ik, ik weet niet hoor. Mark Rutte of Poetin, nou, ik weet niet. Voor mij persoonlijk als muzikant... Ja, maar Mark Rutte heeft nog minder mensen. Die heeft niet zoveel mensen vermoord tot nu toe nog. Maar die heeft zo'n klein landje, hè, natuurlijk. Ja, daarom. Nee, maar, au. Het is heel moeilijk om hier boven de 70 miljoen dode uit te komen. Johan, wacht even. Die eerste lockdown van Rutte, hè, dat noemde Rutte de intelligente lockdown, weet je nog? Ja, die was hartstikke debiel. Dat was de lockdown light. Hè? Ja, de Playmobil lockdown. Oké. Okay. Nou, zijn eigen ambtenaren hadden uitgerekend, nou, dat gaat per saldo 520.000 levensjaren kosten. En dat was gewoon nog maar een milde lockdown. Daarna heeft hij nog hardere lockdowns ingevoerd. Dus een mensenleven is voor Rutte helemaal niet zo. En dan kan je zeggen, ja, oké, het is maar een klein jongen ten opzichte van, Ja, laten we zo zeggen, als Rutte een land onder zich had... met de grootte van Rusland en net zoveel inwoners, dan was hij net zo erg geweest als Poetin. Nou ja, ik denk als je net zoveel macht had, als je de mogelijkheden had. Ik denk niet dat Rutte echt nachts wakker ligt van mensen die door zijn beleid om het leven zijn gekomen. Nee. Nee. Geloof ik niet, nee. Nee. Ja. Nee. Je zou bijvoorbeeld ook kunnen zeggen dat Pol Pot minder erg is dan Stalin, want Pol Pot heeft maar 3 miljoen mensen vermoord. Maar ja, dat is ook een ander level. Ja, een kleiner land. Ja, precies. Maar wel een enorm groot gedeelte van de bevolking. Qua percentage inderdaad, ja. Ja, goed, Mark Rutte is nog niet weg, hè? Hij is nog 4 jaar, dus geef hem nog even. 8 jaar, denk ik, hoor. Die gaat gewoon voor langzittende premier, denk ik. Ik bedoel, Hitler heeft ook nog een hoop gedaan in die laatste 4 jaar van hem, hè? Dus, en misschien wordt hij daarna nog wel 4 jaar verkozen, want ik weet niet. Ja, ben jij veel? Ja. Rutte 8, gaan we nog meemaken.
in een tijd beland dat het ook heel hard kan gaan volgens mij. Dat ze gewoon, want nou, die nieuwe wet weer aangenomen of uit de koeien uit de sloot gehaald van mobilisatiebevolking of zo. Ik weet niet of je dat voorbij hebt zien komen. Maar ja, dat er gewoon een geluidswagen in je straat kan komen die zegt van ja, iedereen wordt verscheept naar locatie XYZ of zo. In Nederland? Ja, Nederland. Ja. Serieus? Ja, ik kan even de link in de chat gooien. Oh ja. Zag hem op een aantal plaatsen bijkomen, social media en... Een aantal jaren geleden, een vriend van mij attendeerde mij dan nog een keer op. Maar vroeger was het zo van, als er bijvoorbeeld een onderstroming was, of het dreigde een onderstroming, dan werd wel gezegd van ja, je moet je huis verlaten, want er komt... En je mocht nog in je huis blijven. Ja. Dat hebben ze een aantal jaren geleden hebben ze dat veranderd. Van als ze gewoon zeggen van ja, nee, het water komt omhoog bij een rivier of zo. Nou, moet je gewoon weg. Je moet weg. Ja, ja. Dat is al een, en dat heb je nu ook, het moeten, zit er gewoon nu meer in. Hè? Dat is in Amerika met de Katrina. Dan moest je weg met die watersnoodramp. Dan moest je weg en zodat al die politieagenten uit alle einden van uithoeken van Amerika, die konden daar de stad plunderen. Weet je nog? Daar politieagenten hebben daar echt dingen gejat? Ja, ja, en mensen vermoord en zo. Ja, dat is... Moord? Ja, maar die moest weg. Dus dat... ja, en als er dan bleven, een omertje, dus dan is ook... Hey, Jan, wat gebeurt er? Liefje van daar komt hij. De link van de geluidswagen in je straat, zeg maar. Als dan een omertje daar achter bleef, want die wilde gewoon niet weg uit de dingen, ja, dan werd ze gewoon neergeknald. Want dan zat ze op de veranda met een jachtgeweer, weet je wel. En dan, dat is echt gebeurd, Johan. Ja, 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 bij Katrina. Bij die watersnoodramp. En al die politieagenten liepen daar gewoon die huizen leeg te plunderen. Ja. Zie, die omertje die had een jachtgeweer van ik bescherm mijn huis tegen een inbreker. En dan kwam de politie, die ook / inbreker was. En dan stond er een vuurgevecht, waarbij die oma werd doodgeschoten. Ja, nou ja, die zat op de veranda in de hobbelstoel. En voordat ze überhaupt de trekker kon overhalen, was ze allemaal helemaal neergemaaid. Ja, dus, Dat heb ik dan weer niet gehoord bij het NOS Journaal. Nee, die vertellen dat ook niet, hè. Zeker maar, onder Obama, dat het gebeurde. Nee, Bush, geloof ik. Oh, Bush. Ah, ja, goed. Ja, je had het opgestuurd. Ja, ik heb het weer gedelete, want het stomme is, het stond op de voorpagina en dat was de link naar de voorpagina. Dus dan, als je die link geeft, dan krijg je gewoon de nieuwe voorpagina waar wat anders staat. Oké, het briefje van Jan. Ik moet even kijken of ik die oude nog kan vinden. Oké. Nou, dan we houden jullie op de hoogte. Openlijk geweld in Amsterdam. Is toegenomen. Ja, de gewone burger radicaliseert. We hebben nou de geradicaliseerde burger. Ja, het is altijd de schuld van de burger, hè? Ja, ja. Je laat hem opeten door een hond. Je rijdt hem met een bus tegenaan en dan met een paard eroverheen. En dan op een gegeven moment gaat die burger, die wil iets terug doen en die radicaliseert dan. Ja, die wil zich niet neer laten knuppelen. Met een hond in de broek en een knuppel in zijn nek. En dan... dan zegt hij iets lelijks tegen de politie en dan is hij geradicaliseerd. Nou, en hoe dat nou kan, dat snapt niemand. Ja. Hij wil niet onderdanig zijn. En dan moeten we herhalen dat we geweld ten strengste afkeuren in dit land. Dat is niet not done. Mm-hmm. Alleen als je een uniform aan hebt. Ja. Dan moeten al die burgers gewoon een uniform aantrekken. Ja, dat mag het wel. Na de demonstratie gaan met 40.000 mannen in exact hetzelfde uniform. Ja, dat zou leuk zijn inderdaad. Ja, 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 ja. Een masker voor je neus. Ja. Ja. Ja, noem je jezelf een land? Ja, die Romeo's die lopen dan weer in normale burger. Ja, die mogen alleen maar uitblokken. Moeten dan die politieagenten in elkaar slaan. Het zou wel mooi zijn inderdaad. Alle burgers in politieuniform en alle politie in burger. Maar volgens Halsema is het een complottheorie, hè, Romeo's. Het is alleen al 30.000 keer gefilmd en gedeeld, maar... Ja, maar als je het dan filmt, hè, dan... ja, wat zeggen ze dan weer over je?
dan haal je de context weg of zo en dan breng je ze in een kwaad daglicht of zoiets. Dat was, ze hadden daar iets over. Ja. Ze hebben altijd weer... wel wat, jongen. Ja, goed. Nou, het is nooit goed wat je doet. Ja, Peter heeft hier altijd een mooi verhaal over, hè? De dader die slachtoffer speelt, zeg maar. Is het weer. Ja. Hm. Staat er nog iets interessants in eigenlijk? Ik zit even te zoeken. Van, oh jee. We hadden gedacht dat we nog een NOS-artikel zouden lezen. Welke gaat dat eigenlijk over nou? Ik zit er anders. Oh, ja, de burger die radicaliseert. Oké. Het is nummertje. Oh, dus ik heb geen nummers voor. Ja, er is een stijging van. Oh, dit vind ik wel leuk. Er is een stijging van demonstraties. Nou, hoe zal dat dan komen? Maar even kijken, de reportage heeft over. Ja, er is altijd wel iemand die tegen iets is. Dat is toch normaal in een democratie. Er is altijd wel een zurkhaus te vinden die over iets Lutters. Miljoenen mensen worden gedetineerd met een avondklok die maar voortduurt en voortduurt. Niet twee weken en nog twee weken. Straat op straat. Maar ze snappen het niet. Dan is het toch weer zo'n zeurpiet en die vindt daar weer wat van, weet je wel. En je bedrijf wordt kapot gemaakt en zo. En dan is er weer iemand die klaagt, weet je wel. Er is altijd wel iemand die... Dan is het weer niet goed, weet je wel. Dan zie je ook de burger radicaliseert. En dan zie je een foto erbij van allemaal van die Darth Vader helm gasten. en de burgers met een biljetje en een petje op, zeg maar. Ik zie ook iemand met allemaal hartjes. Ja, inderdaad. Die is helemaal geradicaliseerd. Die heeft allemaal van die hartjes, heeft hij. De nationalistische vlag van Friesland, denk ik. Ja, ik vind het altijd mooi als ze dat weten om te draaien. Ik weet niet of je bij Dave Smith had het daar laatst over. Waren van die vrouwelijke... Een rapportage over vrouwelijke journalisten hebben het zo erg. Die krijgen de vreselijkste dingen naar hun hoofd gesmeten. En dat is echt... Dus journalisten hebben het al erg, maar vrouwelijke journalisten hebben het helemaal erg. En dan brengen ze zo'n vrouw van de Washington Post naar voren. Ja, wat heb jij zo allemaal gehoord? Ja, ik liep door New York heen of zo. En toen zei iemand tegen mij, hey, ugly cunt. En dat was dan een of andere zwerver, hè? En die dakloze. En het hele verslag ging er dan over... Hoe geweldig zij wel niet benadeeld was. Dat ze zat bijna de tranen weg te pinken. Van wat voor vreselijke dingen er tegen haar gezegd waren. En iedereen moest enorm meevoelen. Maar met die zwerver. Ja, aan de ene kant heb je een journalist. Die verdient waarschijnlijk 1 miljoen per jaar. Om propaganda te schrijven bij de Washington Post. Die loopt er op hoge hakken. En een laptop door de straat heen. En dan is er een of andere vent. Die staat uit een vuilnisbak te eten. En die is dan de quiet peer. Omdat die durft te zeggen. Hey, you ugly cunt. En dat is wel zo apart. Hè, ze zoeken de zwakkere. De meest beschadigde. De meest kwetsbare persoon in deze interactie zoeken ze op. En ja hoor. Het is die dame die 1 miljoen verdient bij de Washington Post. Om leugens te schrijven. Ze hebben het hier ook over drugscriminaliteit en dat er een verjonging is binnen de drugscriminaliteit. Okay. Ten eerste is drugscriminaliteit bestaat alleen maar door de overheid, dus dat hebben ze ook zelf gedaan. Het zijn gewoon ondernemers. Maar ja, die jongeren die zijn zo kapot gemaakt. Dus ja, die gaan nou... ik denk als drugsondernemer dat je in ieder geval minder last hebt van lockdowns dan als je gewoon ergens een nette kroeg of iets begint. Waar je gewoon elk moment kan worden gesloten. En ik denk misschien hebben die jongeren wel een punt om die manier te gaan ondernemen. Ja, misschien wel. Ja. Want uiteindelijk ondernemen heeft te maken met de risico's. En als je een kroeg wil beginnen, neem je wel heel erg veel risico. Ja. Ik bedoel, hoeft maar een avondklok te komen en dat is een chic idee. Terwijl ja, met drugs kan je gewoon... dan neem je die boete wel voor lief, hè, als je dan s'avonds opgepakt wordt. Je kunt ook gewoon de klanten zonder QR-codes of zo, kun je ook gewoon bedienen, denk ik. Zonder mondkapje. Ja.
stromen veel jonge jongens door zonder strafblad direct door naar de zware criminaliteit. Mm-hmm. Oké. Maar de oplossing is dan, dat is natuurlijk, er moet meer politie bij. Want dat is altijd de oplossing. Wat brengt ons bij? 17.000 nieuwe agenten nodig. Ja. War on drugs. Oh ja. Ja, het is wel frappant dat de politie is de grootste werkgever van Nederland. Dat is een enorme berg lui. Dus het is, ja, toch even schone politiestaat in Nederland. Dus het is groter dan het leger zelfs. Echt waar? En, ja. Het is het leger voorbij gegaan, de politiemacht. Oké. En waar je dan aan denkt natuurlijk is dat als ze dan... dan moet je natuurlijk wel Willem Engels blijven arresteren in hoog tempo. Dus dan heb je meer mensen nodig. Dan heb je 17.000 extra lui nodig. Dat was nog vergeten te vertellen inderdaad aan het begin. Willem Engels is weer vrij. Ja. En hij mag ook weer op social media. Als hij elke dag gearresteerd wordt, heb je enorm veel agenten voor nodig. Ik had het laatst ook met iemand over. Ik zei van, weet je, het gaat er helemaal niet om hem te veroordelen. Het gaat er gewoon om van, je plukt hem weer van de weg af en dan kan hij weer geen toespraak doen. En het is, en dan die Engel, pesten. Ja, pesten, maar het gaat er niet eens om Engel. Intimideren. Het gaat er niet eens om Engel, maar het gaat er meer om die mensen die eronder zitten. Weet je, die denken, ja, ik kan wat zeggen. En het werkt eigenlijk nog het beste door gewoon, kijk, die Engel die wordt eigenlijk opgepakt. En die wordt dan nog extra lang vastgezet. Eigenlijk op ongegronde. Er is geen grond voor die. Voor die. Voor zijn behandeling eigenlijk. Dat blijkt uiteindelijk wel. En dan kan hij een klacht in gaan dienen. Weet je wel. Maar dat is eigenlijk nog het mooiste. Want dat betekent dus dat als iemand die al eigenlijk niks doet. En die het alleen maar over liefde heeft en geduld. Als je die oppakt, dan wordt de rest dus nog banger. Want die denkt, je hoeft echt maar niks te doen. Ja, want als je maar gewoon uit dat je gewoon niet eens bent met de overheid, dan kun je op een gegeven moment al opgeladen worden. Ja, maar wel weer vrij. Hij komt ook wel elke keer weer met een big smile die cel uit. Maar ik denk heel veel mensen denken van, ik kan die ene tweet wel doen, ik kan dat ene berichtje wel doen, maar ja. En ook al kom je vrij als je weer gewoon 10 of 15 dagen vast hebt gezeten, hoor. Je hebt altijd gesodemiet en heel veel mensen hebben er geen zin in, hoor. Dan denken, ik schrijf maar even niet op wat ik nou denk. Ja. Dat denk ik. Tenminste, dat is wat ze willen eigenlijk. Ik weet niet Ik denk dat er aan de andere kant ook mensen zijn die dit als hun moment call to glory zien. Ja, dat zou mooi zijn. Dat zie je. En dat ze een martelaar worden of zo. Ja. Je ziet dat ook bij. Als je zo. Ik denk dat de nazi's die waren namelijk niet zo van we pakken die kopstukken op of zo. Meestal waren die een beetje wakker wat adjudanten, die schieten opeens bij random lek. En dat raakt heel veel schrik aan. En daar valt geen glorie mee te behalen met zo'n adjudantenrol die dan om het leven komt. Maar daar hadden we het vorige keer ook over. Kijk, toen had je het ook al over Gideon Vermeijer of Baudet. Dat zijn eigenlijk de topstukken. En hij is toch maar een maffe dansleraar, dat is, snap je? Ja, maar er zijn nog genoeg mensen die al zo indoctrineerd zeggen van hij zal ook wel iets gedaan hebben, opruien of zo. En het is ook maar een dansleraar, wat heet die dansleraar nou? En, die hebben, die, weet je wel, dus er is waarschijnlijk nog een heel groot deel van Nederland die het gewoon... Ja, maar ik denk dat bijvoorbeeld zoiets wat met Osama Bin Laden, dat je als je die uit de weg ruimt, dat wordt dan een soort held in een subcultuur. En ik denk dat dan heel veel navolging over zich afroept. Dat er veel mensen zijn die denken, dat zou ik ook geweldig vinden dan bij een bepaalde subcultuur. Maar ik denk als jij gewoon een naamloze penningmeester afschiet van een partij, dan jaag je wel schrik aan bij die partijmensen. Maar als je te laag is niet. Als je te laag is niet. Als je bijvoorbeeld alleen, bijvoorbeeld die jongen is ook opgepakt, die cameraman van Haag Plug. Maar als je alleen de cameraman had opgepakt en niet Haag Plug, dan denk ik dat het effect weer minder wordt. Ik bedoel, als je mij zou oppakken, dan zou niet eens iemand, niemand kent mij. Owan. Ja, dat zijn gewoon te weinig mensen. Wel gaan denken van, ik moet wel oppassen. Ja, maar dat zijn dan 40 libertariërs die denken, god, dat is wel erg.
Je moet een iets grotere groep hebben natuurlijk. En Engel heeft dan denk ik dan misschien wel 40.000 mensen die hem een beetje volgen. En dan misschien een iets kleinere groep, iets minder intensief. Maar hij moet wel iets voorstellen. Als iemand echt, als je gewoon echt gewoon maar een lukrake figuur oppakt die iets op Facebook heeft gezet. Het punt is een beetje dat wat zij deden was, je ging in de oppositiepartij, maar de partij die tegen, waar je tegen in het geweer was, weet ik veel, de communisten of zo, in de nazi-tijd. En daar schiet je dan de penningmeester dood en nog een paar figuren. Zoveel dat het wel duidelijk is dat je levensverwachtingen, dat elk moment een kogel kan komen als jij een rol opneemt in die partij. Maar je pakt niet de topman, want als je de topman omlegt, dan krijg je een heleboel mensen die zien dat zij een held kunnen worden. Mensen die meestal niks bereiken. Dan krijg je ook te snel te veel mensen in één keer tegen je. Als je Baudet zou oppakken, dan krijg je te snel te veel mensen die zijn door dolle. Ja, plus een hoop en mensen die misschien weinig talent hebben, maar die dolgraag strijdend ten onder gaan in een laatste roemvolle. En dat moet je niet hebben, want ja, dat geeft ook weer moed aan anderen. Van, nou, we zijn er zat die daar in zijn schoenen stappen. Maar ik heb het idee dat dat wat dat betreft de nazi-methode wel goed werkte. Inderdaad, van allerlei onbelangrijke figuren. Want daar gaat niemand zeggen, ja, oh, ik wil ook dolgraag mijn leven geven om als penningmeester van de communistische partij te sterven of zo. Al nog een hoop te leren van de nazi's eigenlijk dus. Van strategisch gebied, hè. Nou, ik denk dat ze dat je misschien nu, dat ze dat niet meer met afschieten bedoelen, maar dat ze dat gewoon doen met lastigvallen. Bijvoorbeeld een Nederlander die in de Oekraïne woont en die vlucht uit Kiev naar Nederland en die dan een interview per radio geeft en dan eergisteren een telefoontje krijgt van de fiscus. Ja, we hebben op de radio gehoord dat je weer in Nederland bent. We willen even met je praten. dat zijn van die Is dat met die maatfia gebeurd of zo? Ja, secundaire low-level figuren even schrik aanjagen, zeg maar. Bedenk gewoon, okay. ze zitten radio-uitzendingen af te luisteren en dan komt er een dame in voort en dan zegt, oh, dan komt hij weer naar Nederland toe. Nee, dan gaan we gelijk eens even blauwe enveloppen vol stoppen, hoe we dat gaan regelen. Nou ja, maar die maat had toch ook al zijn kranten beland en zo. Ja. Ja, dus het zou niet vanwege Vrijheid Radio zijn geweest. Nee, niet Vrijheid Radio, dat zei ik niet. Hij was niet Vrijheid Radio. Ze zeiden, we hoorden dat je op de radio was. Oké. Hij was bij NOS geweest of zo. Want ik ga er nog steeds vanuit dat die AVD-medewerker nu gewoon aan het slapen is, hoor. Dus, ja, dat neem ik ook wel aan, ja. Ik denk, als ze hier resources op zetten, maar ja, ze hebben 17, als ze 17.000 agenten hebben, kunnen ze... Ja, dan makkelijk... kunnen ze zelfs Vrijheid Radio gaan. Ja, dan kunnen ze wel twee man opzetten hier. Ja. Maar heb je ook wel nodig met al die crashes. Je ziet al zitten bij de AIVD, hè? Verdomme weer technische problemen. Mijn gehaktbal is koud. Zou wel erkenning zijn als ik opgepakt zou worden. Dan word ik eigenlijk serieus genomen. Ah ja, ik vind het al heel wat trouwens, Johan, want John McAfee is gewoon dood. Ja, iedereen die programma komt is dood. Hè? Onder verdachte omstandigheden. Ja. En Willem Engel is al twee keer opgepakt. En een Kokes. Het is niet voor niks dat ik hier elke keer hier met bier zit. Of met. Het is nog wel wat. Kan je laatste keer zijn. die keer dat Adam Kokes met een SWAT-team was opgepakt. Dat was op het moment dat ik een interview met hem zou doen. Wie? Adam Kokes. Oh? Ja, ja. Die was, ik had toen een interview met hem. En dat was die... ik zat te wachten en hij belde maar niet. En toen hoorde ik in één keer via zijn huisgenoten dat hij opgepakt was. Dat er een heel SWAT-team binnengevallen was. Ja. Nou, Joosje is er ook nog niet, hè? Dus misschien zit hij ook al. Ja. Nee, die heeft een gesprek met de huisbaas. Dus, Hij wil een upgrade. Hij wil eindelijk eens een keer in status wonen.
Ja, een balkon. Maar ja, we gaan nog even verder met de berichten. Adam Kopers, ja? Is die alweer een beetje vrij? Of, Ja, die is nou helemaal, heeft zijn, vandaar dat je ook niks meer van hem hoort, hij is een beetje, oh. Oké, bericht. .nl. Ja. We hadden een bericht, maar die is, de link doet er niet. Maar in ieder geval, ja, hij is nou helemaal aan het tuinieren en aan, ja, self-supplying aan het leven, zeg maar. Hij heeft zo'n Earthship gebouwd. Mm. Dat is een self-sustainable woning, zeg maar. Daar ben je nergens meer van afhankelijk. Dus je haalt je water uit de grond of van het regen. Mm. En dat recycle je de hele tijd. Ja. En je leeft van zonlicht. En je hebt je eigen garden, heeft hij. Dat noemt hij dan de Freedom Garden. En hij heeft zijn ranch heeft hij nou ook onafhankelijk verklaard van Amerika. Daar ga je weer de fout in. Ik dacht dat dan gelijk weer iemand op de stoep staat. Nou, er zijn heel veel die dat doen. Dus het is, het wordt meestal niet erkend natuurlijk. Maar toen heb ik wel een keer een filmpje gezien. Dat zag ik toevallig. Ik is alweer een tijd geleden hoor. Want hij is ook helemaal van de sociale media af. Maar hij zit nog wel op Telegram. Maar ik zag toen wel dat een keer een FBI bij hem op bezoek kwam. Om even te vragen hoe het zat. Maar ja. Het zat met waarom was hij interessant voor de FBI dan? Wat was er met hem dan? Ja, want hij is ook presidentskandidaat geweest. En, libertarische partij. Nou, dan, heel John, veel John McAfee. Ja, heel veel actie gevoerd. Ja. Ik vind de beste actie nog steeds. Dan mocht je mocht niet dansen bij het beeld van Thomas Jefferson. Juist, die daar dansen, ja. Wat juist voor de vrijheid is. En dan hadden ze zo'n koptelefoon en dan gingen ze met z'n allen gingen ze bij het standbeeld lopen dansen. Maar waarom mocht je niet dansen? Ja, dat is een van die stomme regels. Net zo, waarom mag je in Nieuwegein niet verder dan 25 meter van een supermarkt met je winkelwagentje? Mm-hmm. Ja, dat is een gemeentelijke verordening. De heersers hebben dat zo bepaald. Maar ik vind het ook, juist bij Jefferson die de grondwet heeft geschreven, vind ik het heel... Het staat heel haaks op. Daarom was het zo'n mooie actie. Want hij werd dan tegen de grond gesmakt door agenten. En hij is ook nog stevig gebouwd. Dus ze hadden er nogal wat moeite mee. Dingen twee van die agenten aan zijn armen om hem te vloeren. En uiteindelijk inderdaad hadden ze hem dan op tegen de grond. Terwijl hij niks anders deed dan dansen met een hoofdtelefoon op. Dit is echt de reden dat ik gewoon echt nooit politieagent zou kunnen worden. Ik zou niet iemand die danst, dat is dan zijn misdaad, tegen de grond kunnen werken. Ik bedoel, ik vind dat is... Ja. Ik snap ook eigenlijk niet goed hoe iemand dat kan doen. Gewoon. Het is zo... Ja, hier leek de 17.000 agenten dat ze de opleiding hebben verkort. Want het was normaal 3 jaar. Maar dan krijgen ze theorieles over het vak. Het is een vak, hè. Fitheidstraining, schietles en praktijkervaring. Maar sinds 2021 duurt dezelfde opleiding 2 jaar. Want de politie wil namelijk sneller nieuwe agenten in het werkveld. Hmm. Ja, dan goed, dan begin je met schietles. Ja, op elkaar. Op elkaar. En degene die overleeft, die kan dan het veld in. Maar net als BOA's, als ze dan de lat zo laag gelegd hebben dat er iemand met een Down-syndroom daar ook kan gaan werken? Of, Ik neem aan voor wel, ja. Ja, want nu is het al gewoon, je hoeft je MAVO niet eens af. Je hoeft je MAVO niet eens afgemaakt te hebben om politie te kunnen worden. Dus, mocht een student na 2 jaar nog niet goed weten met een wapen om te kunnen gaan, niet precies weten hoe een proces verbaal werkt of niet fit genoeg zijn, dan moet hij toetsen herkansen. Mm-hmm. We zetten niemand in het werkveld die er nog niet klaar voor is. Als afgestudeerde moet je echt volledig inzetbaar zijn. Dus je kan gerust gaan slapen. Er zijn geen minkukels die met een vuurwapen rondlopen. Ik vind het altijd raar dat ze lokkers hebben daar, het politiebureau. Ja, steeds. Ze vertrouwen elkaar niet eens. Ah. Ja. Overigens, Joshi aan het eten. Is dat echt? Ja, want je hebt er gewerkt. Ja. Ze zijn bang dat andere Wouter van hun jatten. Hun sokken steken. Dat is... Het ergste vond ik, dat was een agent. Dat was een man dat was een whistleblower, zeg maar. Die had geklaagd over alle omstandigheden, alles wat er gebeurde daar op het bureau. Een man die zat al 25 jaar in dienst. Dat was nog eentje van, die was bij de politie gaan werken om boeven te vangen, zeg maar.
Maar die zat zich helemaal te irriteren aan de cultuur daar. En ja, niemand heeft respect voor de wet hier en bla bla bla. En die had, die werd de hele tijd gepest door zijn collega's. En toen was hij overspannen geworden. En toen hij thuis zat, dus met de overspannenheid, hebben ze zijn bureau opengebroken. Zijn desk, zeg maar. En alles eruit gejat wat ze maar konden vinden. Dus ook de onderscheidingen en zijn pen die hij kreeg vanwege 12,5-jarig jubileum en noem maar op. Alles hadden ze weggepakt. En ja, dat is de politie. Het staat hier, het doel van de politieacademie is om ieder jaar steeds meer studenten aan te nemen. We hebben hier nu 4 instroommomenten per jaar. Nu kunnen agenten in een dop, bijvoorbeeld in januari 2023, instromen voor de niveau 4 opleiding. Het uiteindelijke doel is ook om meer studenten aan te nemen, deze gelijktijdig over het jaar te verdelen. Ze willen eigenlijk alleen maar groei. Ze willen gewoon, aan het eind moet iedereen agent zijn, heb ik het idee. Dat heel Nederland agent of zo. Dat is eindpunt. Ik denk dat er nog 2 mogelijkheden zijn voor de jongeren. Van, je gaat drugs verkopen of je gaat... Bij die gang of bij die gang? Maar ze gaan ook Mercedes inzetten. Een reclame voor een infomercial voor Mercedes. Ja, ik zou het niet als reclame zien hoor. Dat, nee. Als ik zou echt denken van nou, dan koop ik maar een BMW of zo. Maar... De auto's van Mercedes worden de ogen van het ministerie op de weg. Ja. Ja, dat is een fijn idee. Alle auto's gewoon collaboreren met de politie. Dan loop je een zebrapad over, er staat zo'n Mercedes en dan hoor je opeens uit zo'n spiekertje, ah, we zien dat u weer in Nederland bent. We willen wel eens even met u praten. Maar dan ook voorstellen dat dan zo'n Mercedes ook niet meer zo veilig op straat staat, want dan heb je natuurlijk een bepaald publiek wat helemaal niet zit te wachten op die ogen van justitie. Ja, maar wacht even, je begrijpt het verkeerd. Het is niet justitie, het is om het wegdek te monitoren. Dat het wegdek allemaal goed is. Tenminste, daar begint het dan mee. Ja. Ze hebben toestemming gegeven dat de Nederlandse staat in die auto mag. En binnen no time is de hele auto onder controle van de staat. Ja, inderdaad. Maar ze doen de sensoren erin, zeg maar. Ja, er zitten al sensoren in natuurlijk. Dat is denk ik het hele punt. Oké. Okay. En ja, ze willen alleen even toegang. Dat is net zoals met die elektronische deurbel. Ik weet niet of je die kent, die smart deurbel. Ja. En die kan je dan ook aanmelden bij de politie. En dan kan zo'n politie, die, als die alle deurbellen, als die kwartet heeft, zeg maar, alle deurbellen in de straat, dan kunnen ze gewoon... Die hele straat monitoren. Als er iemand doorheen rijdt, dan kunnen ze gewoon van deurbel tot deurbelcamera gaan. En dan zien ze. Zijn dan de ogen en de oren van justitie. Ja, je smart deurbel. Ja, en zo hoorde ik laatst dat er al iemand was opgepakt. Dat was nou zo'n lief, die was de deur uitgegaan om drugs te kopen of zo. Die had drugs gekocht aan de deur in Amerika. Mm-hmm. En dat was door de... eigen deurbel waargenomen en daardoor was de zoon gearresteerd. Oh, god. Ja. Dat is een goede reclame voor zo'n deurbel. Ja, dan wil je ze gelijk hebben, zo'n deurbel zo. Maar even kijken, wat hebben we hier? Oh, dit werd ons toegezonden. Landelijke eenheid, politie moet op de schop. Ze wilden wel allemaal mensen... aannemen, maar hier wel een commissie die vindt dat de hele cultuur bij de politie onder de schop moet. Het is nog te hiërarchisch en dat moet anders. Toch een agent die ook onder koffer werkt dat zelfmoord gepleegd. Ja. Oh jee. Ja, daar kom je dan te werken, hè, bij zo'n organisatie. Ja. Ja, dit is, las ik weer, zo'n reorganisatie die nergens op slaat, toch? Zo'n, ja, we gaan de bezem erdoor halen. Net zoals bij het CDC, dat was ook in Amerika. Want, ja, er moeten lessen getrokken worden, want er zijn wel dingen misgegaan. En dat wordt dan bekeken door een commissie van alleen maar insiders. En niemand van buiten mag erbij kijken. En het is allemaal geheim. En aan het eind zeggen ze, nou, hebben we gezien. Er waren een aantal dingen mis, allemaal gecorrigeerd. Hup, we gaan weer verder. Ja.
Nou ja, goed. Maar raar toch? Volgende bericht. Ja, ja. Ja. Nou, er werd nog in de chat gezet van wie had al die informatie, wordt er met al die ingezamelde informatie gedaan? Nou ja, ja. Die zegt van, oh, dan gaan naar Israël. Oh, er wordt nog meer gezegd in de chat, joh. Jezus, het wordt druk. Ik zie alleen maar Twitch hier. Oké. Ja, je hebt een linkje. Dat hij lekker aan het eten is. Meestal is hij in de uitzending aan het eten, maar... Ja, ja, ja. Mensen, hebben jullie, even kijken hoor, toevallig al... de reportage van Nieuwsuur behandeld? Nee, nee, want ik kijk geen tv. Waar ze onderzoeken dat het de TAP-systeem van de AIVD wordt behandeld door Israëlisch bedrijf. Oké. Okay. Dat zal me niet verbazen. De Mossad? Is dat het Israëlische bedrijf? Dat zal me niet verbazen, ja. Nou ja, goed. Oké, okay. Ja. Even kijken hoor, ja, we gaan even naar de volgende bericht toe. Ambtenaar, trek je trui aan. Ja, want de verwarming in de Rijksgebouwen die gaan 2 graden omlaag. Ja, Poetin die zal het in zijn broek doen van dit soort, dit soort actie. Het klinkt bij mij een beetje zoiets als, ja, wij doen ook wat. Ja, ja. Maar ik vraag me dan weer af of in de Tweede Kamer de temperatuur 2 graden omlaag of bij koning Willem-Alexander of daar de temperatuur 2 graden omlaag. Ik weet bijna zeker dat dit ook niet gaat gebeuren, zelfs niet bij die ambtenaren. Denk je dat nee, die zetten hem gewoon weer 2 graden warmer. Ja, kom gewoon iemand binnen zetten en denk, wat is dit voor koude boel? Huh? Ja. De temperatuur omhoog. Nou, en, misschien in de ontvangstruimte. Dat als je zeg maar. Ja, bij de klanten binnen. Klanten. Ik denk dat het daar de temperatuur omlaag gaat in de hal. De helpdesk, weet je wel. Dat je daar binnenkomt. En, dan zit je natuurlijk die andere. Die ambtenaar die zit achter plexiglas. Want anders corona. En die heeft het lekker warm. En jij staat daar. Je ijsmuts en je wanten sta je dan. Ambtenaar. Bij alles het idee krijgt. Ik moet hier zo snel mogelijk weg. Ja. En Poetin is slecht. Want ik had het koud in het gemeentehuis. Het komt allemaal door Poetin. Toch? Ja. Het is ook maar 2 graden. Amsterdam draaide de warming 3 graden lager. Het is natuurlijk ook nog wel... Ja, tuurlijk. Je hebt natuurlijk er ook... Ja, we moeten altijd weer 1 graad meer doen in Amsterdam. Ja, maar dan zijn we die GroenLinksers, hè. Die pissen onder de douche. En die moeten altijd moet allemaal een beetje... We moeten allemaal weer een stukje... Ja. Ik denk dat ze dan allemaal zo'n straalkacheltje nemen op hun bureau, weet je. Zo'n ventilator met zo'n spiraal ervoor. En die gaat er gewoon in stopcontact. En dan als je dan zegt van ja, maar dat is er ook allemaal energie nog inefficiënter dan de... Ja, dat is helemaal elektrisch. Maar weet je wat het is? Weet je wat het is? Hey, het is nou een paneel, hè? Het is nou april. Het is april. Wat we straks gaan krijgen is dat de airco aan moet. Oh ja, nog leuker. Dus, nee, maar ik bedoel, het is gewoon... Weet je, de winter is gewoon voorbij. Het is april, weet je wel. Ik bedoel, dit is echt gewoon iets van, ja... We hebben nou een hele koude periode gehad, maar normaal gesproken heb ik de verwarming helemaal niet aan in april, vanaf april. Jullie wel? Nou, het is nou wel zo fris hoor. Het is, Ik heb hem nou niet eens aan. Ik bedoel, het is, weet je, ik vind het... Kijk, als je in december zegt van hij moet 3 graden naar beneden. Nou ja, april. Ik weet niet wanneer dat ingaat, maar... Ja, het is 18 graden. Terwijl het normaal dus 21 graden was, kennelijk in Amsterdam. Oké, okay, ja. Ik heb een standaard als in de hartje winter. Dus dan gaat het bij mij ook nooit hoger dan 18. Ik vind 18 een prima temperatuur, maar... Ja, daar zou ik nog niet eens een trui voor aantrekken. Ah, het hangt een beetje... Wat hier ook staat, is het is nog steeds zo dat 3/4 van de ambtenaren thuis werkt. Ah, ook nog een keer. Want, ik weet toevallig de vergoeding. Omdat als je thuis werkt, ik ga geen namen noemen, maar ik ken zo'n ambtenaar. En die krijgt dan... omdat je dan je eigen wc-papier gebruikt en omdat je zelf de verwarming hoger moet zetten omdat je thuis bent en je eigen koffie moet doen, krijg je 2 gulden per week, dacht ik. 2 euro per week.
Oké. Vergoeding. Oké, nou. Waarop ik zei van, weet je, kun je niet een deal maken dat je zegt van, nou, je zegt gewoon, dit is mijn gasrekening, die gaat zoveel omhoog en dit is voor koffie. Laat die 2 euro zitten, maar vergoed gewoon direct. Je krijgt je bonnetje en dan, wat, ja. Ja. Kan ook, dat zegt Yoshi nog even, die zegt, zet gewoon, als hij het koud heeft, zet hij gewoon zijn Bitcoin miner aan. In elk overheidsgebouw heb je gewoon dan een Bitcoin miner die op Monero of Monero of Bitcoin inderdaad, ja, inderdaad. En dan komt er iemand en komt de baas en die zegt dan, hé, zit hier toch geen Bitcoin te minen? Zegt, nee, dat is mijn verwarming, joh. Dan vries ik me kapot. Ja. Ja. Net is de extra datacentrale voor alle informatie die we verzamelen. Van de burger. Van Wim Hof zou het nog allemaal steeds te warm zijn. Ja. Ik heb het gedaan trouwens. Ik had toen een paar jaar geleden, ja, even kijken, 2006, had ik een huis gekocht. En ik had helemaal geen ervaring mee. Dus ik denk, ik koop mijn huis en dan, oh ja, verwarming. Dus, en al die shit, wie regelt dat? Ja, allemaal opgezocht. Nou, die belde ik van, kan je bij mij een Gijsje neerzetten? Ja, dat kan. Ik zeg, wanneer? Kun je volgende week al? Nee, het duurt een half jaar. Ik denk, oh shit. Dus dan moet ik een half jaar zonder warm water. Ja. Nou ja, goed, die kwamen dus over een half jaar. Maar ja, die tussentijd zat ik dus met alleen maar koud water. Toen ben ik me in Wim Hof gaan verdiepen. Toen heb ik dat ook gedaan. Gewoon koud gedoucht. Dat was helemaal niet zo moeilijk. Dat heeft gewoon even met ademhalingstechnieken te maken. Hè. Je moet dan 30 keer heel diep inademen en dat vasthouden. En dan heel langzaam uitademen. En dat herhaal je 30 keer. En dan ga je onder die koude douche en dan heb je er nergens last van. Ja. Ja. Mensen, zo ging het bij mij. Oké, maar het hangt ook een beetje af van hoe je gebouwd bent, denk ik. Weet ik niet. Nee? Nou, bij mij werkt het. Oh, oké. Okay. Ja, ik kan denk ik niet van namens anderen spreken natuurlijk, maar op een gegeven moment, je went ook wel een beetje aan die kou. Ik had op een gegeven moment ook met die Ice Bucket Challenge, flikte ik gewoon een bak ijs over mij en ik denk, lekker, doe me nog maar eentje, ja. Maar goed, lang genoeg geluld, ik ga even naar het volgende. Ja, meegedaan aan de Ice Bucket Challenge. Ja. Maar ik heb sowieso in de zomer heb ik het zo warm. En dan steek ik wel eens mijn kop in zo'n ijsmachine. Ja, lekker. Komt denk ik omdat jij gewoon een hele avond lang worst eet. Ja, zou kunnen, ja, weet ik wel. Ja. Of in de zomer wrijf ik mezelf in met ijsklontjes. Heerlijk, ja. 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 Maar even kijken hoor. Ik was bij het volgende bericht. Ja. Even kijken hoor. Sommige boerenbedrijven ten onrechte op de lijst van grootste. Jezus. Grootste ammoniakuitstoters. Grootste, ja, Jezus. Oh ja, ze hadden even een foutje gemaakt. Ach ja. Foutje bedankt. Ja, maar ja, weet je, al die shit van die stikstof en ammoniak, weet je, dat is allemaal een beetje. Het is allemaal een manier gewoon. Je vraagt je ook hoe dat stuk gaat lopen op. We hebben niet meer te eten. Want je hebt nou toch al. Nou is er ook weer vandaag heeft de EU een potassium importverbod afgekondigd. Wat? Wat? Potash of zo, is dat iets voor ik geloof dat dat ook nodig is voor landbouwen. En een meststof of een gif? Ja, volgens mij is het een meststof, ja. Ik wil even kijken. Ja, het is heet potash in het Engels, maar ik weet eigenlijk niet goed hoe dat in het. Ik had in het Nederlands potassium of zo. Waar zag ik dit staan? Geen idee, ik ben geen boer. Nee, ik rek het even. Hier.
Europe to cap potash imports as planting season begins. The EU is expected to deliver another shock to its agricultural sector by capping Russian imports of potash, a crucial ingredient for growing food, according to Bloomberg, citing a Dow Jones report. Dus ja, maar het gaat dan over Russische potash. Ja. Okay. Maar dat zijn dan waarschijnlijk de grootste exporters van het hele... Dus ja, ik heb steeds weer het idee dat ze echt de voedselproductie op zeep aan het helpen zijn. En je ziet natuurlijk nou weer wat Duitsland gebeurt. Dat ze, ja, ze hebben de hele tijd kernenergie moeten we vanaf en windmolens. En nou zitten ze gewoon eigenlijk klem met hun gasimport. En ja, dat blijft dan wel komen omdat ze altijd helemaal de sjaak zijn. Maar ja, dat hele irrationele toestand, ik denk dat dat gaat stuk lopen. Dat ze op een gegeven moment toch weer zeggen, ook in Duitsland, ja, milieubeweging leuk, maar we gaan toch kernstralen bouwen bijvoorbeeld. En ik verwacht dat met dat voedselproductie, dat ook wel een keer moet gaan. Als je één hongerwintertje gehad hebt, dan denk ik dat die milieubeweging het heel zwaar krijgt met van ja, maar de biodiversiteit gaat aan de haal als we te veel stikstof hebben. Maar de vraag is een beetje, zijn die boeren er dan nog? Hè? Hebben die boeren er dan nog zin in om daarna nog een keer door die ellende heen te gaan? Maar goed, ik vraag me dan af, want ik heb me daar zelf wat weinig in verdiept. Maar veel van die, zeg maar, wat die wappiefiguren die allemaal in die... In die Great Reset zitten, zeg maar, die hebben het over dat er, want die hebben dit al voorspeld. Dat er voedselschaarste moest komen en dat het ook een onderdeel van het plan was. Ja, dan misschien willen ze dat dan wel. Willen ze wel? Dat willen ze wel, ja. Alleen ik weet, waarom willen ze dat eigenlijk? Het gaat erom dat iedereen naar de kloten gaat en dat er dan een nieuw systeem komt of zo. Dat is het idee. Nou, ja, je moet die tweede man naast de Swappers een keertje horen. Ja. Oh, die kraapt rare dingen uit. Ja, die wil gewoon chips in mensen hun brein hebben. Ja, maar die vinden mensen alleen maar irritant. Die vinden mensen zijn alleen maar irritant. Vooral als ze in grote getalen zijn. Daar moet wat aan gebeuren. En dan vraagt iemand van... Huh? Wat zeg je? Je hoodie nog wat of zo. Ik zal hem even opzoeken. Ja. Maar die heeft een hekel aan mensen. Ja, maar hij wil ze hacken, toch? Hij wil mensen hacken. Dat is hij wil ze hacken en ze moeten allemaal kalm blijven. Dus de hele dag videogames spelen. Dan hebben we geen last van ze. heel fout ventje. Maar gewoon, er is ook zo'n verhaal dat het liefste dat alles kapot moet gaan... dat iedereen een basisinkomen krijgt. Dat is toch ook zo'n verhaaltje? Ja, de basisinkomen komt ook uit Zwitserland, hè? Ja. Zurich of zoiets. Daarvoor. Ja. Maar goed, die voedselschaarste, daar wordt al heel lang over gepraat. Van dat eraan zat komen en dat het ook een onderdeel was van plannen. En ja, goed, dus ik weet niet of ze dan die boeren willen bouwen. Normaal logisch zou zijn om die boeren wel te bouwen. Want je wil normaal. Ik denk dat ze. Ja, zouden ze nou echt helemaal goed uitgerekend hebben hoeveel verzet ze oplopen als ze daaraan komen? Hoeveel verzet ze tegenkomen als ze aan de voedselvoorziening komen? Zouden ze dat goed ingeschat hebben? Dat lijkt me een hele goede vraag, want dat lijkt me ook... kijk, die Swaap die zei wel, we moeten ons opmaken voor een bozere wereld. En dan moest dan... Ja. Ja, zeker. Ja. En het is ook grappig dat wij zo'n bericht hebben van ja, de bevolking radicaliseert. Ja, ze zijn helemaal bezig met ons boos te maken. Helemaal volgens het Swaap-model. We moeten ons opmaken voor een bozere wereld. En nee, maar ik bedoel, ik vind het ook allemaal maar raar. Iedereen die weet hoe een wapen werkt, die is naar de Oekraïne toe om daar te gaan vechten. Kijk, voorlopig, ik roep al bijna anderhalf jaar van nou, nu komt er wel een burgeroorlog. Als ze dat gaan doen, als ze aan hun kinderen komen, als ze die kinderen allemaal een mondkapje op moeten, je komt niet aan iemands kind, dat accepteert niemand. En als die kinderen geïnjecteerd moeten worden, dat accepteert niemand. Nou, als ze 14 miljoen mensen opsluiten met een apenklok, dan breekt er echt... en ik heb elke keer ongelijk, er gebeurt wel een beetje wat, maar niet echt. Ja, gewoon een beetje wat stenen gooien aan de politie hier en daar. Ja, een politie, ik denk wel dat ze dit soort dingen helemaal aan alle kanten geoefend hebben, zeg maar, gesimuleerd en gekeken van ja, wat doen we als er dit gebeurt, wat doen we als er
als er dat gebeurt. Wat doen we als er een celebrity opeens zegt van, en ik pik het niet meer of zo. Hoe ga je daarmee om? En ik denk dat ze dat daar wel heel erg in thuis zijn en goed voorbereid. Maar aan de andere kant, er blijven natuurlijk centrale planners. En ja, ik moet nog zien met het COVID, zeg maar, hoe komen ze daar nou mee weg? Maar het is ook wel zo, dat je hebt gewoon weer opnieuw van die sukkels die zeggen van, olieprijzen twee keer zo duur, bij de pomp, dat komt omdat er oorlog is, daardoor is er inflatie. Anders was er helemaal geen inflatie geweest. Ja, dat er nu wat probleempjes zijn met voedsel, dat komt gewoon omdat al ons voedsel komt gewoon allemaal uit Oekraïne. En dat vind ik dan ook wel grappig, want dan heb je nu bijvoorbeeld helemaal geen maïsolie meer. Of geen zonnebloemolie, bedoel ik. Maar dat is nog van de oost van dit jaar. Dat was nog helemaal geen oorlog. Ja, volgens mij kan dat nou op zijn? Volgens mij komt dat gewoon omdat er, heb ik wel eens eerder gehoord, dat je dieselolie ook kan gebruiken, of slaolie kan gebruiken in een dieselmotor. Dus mensen en op een gegeven moment is de belasting is zo hoog op brandstoffen dat het dan vaak verdediger is om slaolie te kopen. Ik heb het idee dat het dan heel snel gaat als je dat, als dat punt bereikt is. Dat is net zoiets als dat punt met geld, dat het metaalwaarde meer is dan de waarde die op het geld gedrukt staat. Dan is het gewoon heel snel is dat metaal verdwenen. Hebben jullie Riepke Zijlmaker wel eens gezien met, ik heb het laatst weer helemaal opnieuw bekeken. Vond het fantastisch met, daar heeft hij het over de STG doel nummer 15. De grootste landroof van de wereld. En dat ze allemaal van die kleine natuurgebiedjes plaatsen. En dan die boeren die er omheen zitten, die moeten zich aan ook extreme maatregelen houden. Dat ze eigenlijk gewoon niet meer kunnen boeren. En dat ze het land ook niet meer kunnen verkopen aan een andere boer. Want die denkt, dikke lul. Ja. En dan kun je heel goedkoop dat land opkopen voor 3 keer minder de prijs. Dat doet Bill Gates dan. Doet hij het ook? Je hebt ook maar je hebt het over in Nederland. Grootste, in Nederland gebeurt dat. Grootste landbezitter in Amerika. Maar in Nederland hebben ze op die manier. En die biodiversiteit, die uitzending, als mensen die niet gezien hebben, gaan zien, jongen, die is zo fantastisch. Volgens mij heet hij ook bij Blue Tiger de grootste landroof aller tijden, STG doel nummer 15 met Riepke Zijlmaker. Maar die biodiversiteit, het is ook geweldig hoe ze dat gedaan hebben. Want ze hebben gewoon gezegd, er zijn 1,2 miljoen dieren op de wereld, waarvan we weten dat ze er zijn. Er zijn natuurlijk dieren, weten we helemaal niet van bestaan. Dus er zijn 3 miljoen dieren, ja? Oké. Er zijn er dus 1,8 miljoen dieren gewoon bij in de computer, oké? Maar nu gaan we zeggen van, maar het uitsterven van dieren is nog nooit zo hard gegaan. En hoe komen ze dan uit die uitsterven van die dieren? Dan shoppen ze in de dieren waarvan ze niet weten of ze bestaan. En dan zijn er gewoon een miljoen dieren weg. En dan zie je dan wel. De dieren die ze zelf gecreëerd hebben, die halen ze dan weer weg. Die zijn weer weg. En dan zeggen ze van, zie je hoe erg het is. Het is niet te geloven gewoon. Ondertussen komt er iemand bij en ik denk dat het Yoshi is. Het is trouwens die tweede man, is Yuval Noah Harari. Harari. Ja, die is echt doodeng, die gast. Volgens mij is die is ook een beetje autistisch, psychopathologisch, die is echt heel eng. Ja, want die zegt ook gewoon vroeger kon je dat niet, alle mensen controleren. Maar nou hebben we de biologie zo goed door, dat er gewoon corporations en governments kunnen zijn die de mensen helemaal kunnen programmeren. Zeg maar. Je hoeft je geen zorgen meer te maken, eigenlijk zegt hij over. Daarvan denk ik wel eens, is dat niet een beetje hoogmoed? Dat ze denken van, we hebben alle variabelen bekeken van alle Johnny's en Anita's. En we hebben ze gewoon helemaal klem. We kunnen ook hun voedsel afpakken en dan staan ze nog te juichen bij het uithongeren. Mm-hmm. En ik denk als, zouden ze dat nou echt helemaal goed bekeken? Want in de extreme gelden natuurlijk weer andere variabelen. Ze hebben het nooit getest bij mensen die in hongerdood sterven, denk ik. Dit model. Dus ik weet niet of ze het helemaal goed doorhebben. Of zij het allemaal in de hand kunnen houden als ze dit uitrollen. Ik vraag me ook heel erg af van. Ik kan me zo heel goed voorstellen dat er een soort van corruptie is. Van,
als jij meedoet met iets, en dan gaat het wat poen naar die en dan gaat het wat poen naar die. En dan gaat zo'n plan, dat is wel een beetje in werking. Op een gegeven moment tijdens het plan kunnen er ook weer nieuwe krachten ontstaan. En dan kunnen, snap je? En dan kan zo'n plan weer in één keer worden omgebogen. Snap je? Dus het is niet gezegd dat als een plan ingezet wordt, dat het helemaal van A helemaal naar B wordt uitgevoerd. Want je krijgt natuurlijk ook tegenreacties, denk ik. Ja, ik denk dat ze dan toch... Kijk, Trump was sowieso al volgens mij een partij waar ze helemaal geen rekening mee hadden gehouden. En ze flipte gewoon helemaal uit. En je kan zeggen, nou, het is gelukt om er weer vanaf te komen na 4 jaar. En een COVID-plandemie. Hey, Yoshi. Ja, ik denk, ik moet toch even hallo zeggen, even iets roepen. Maar de COVID-plandemie, kan je zeggen, ja, het is helemaal volgens plan gegaan. Wat is daar nou mis aan gelopen? Nee, maar ik ben zeker, om van Trump af te komen, hadden ze een COVID-plandemie nodig. Oh, denk je? Nou, ik denk wel dat het ermee te maken heeft. Goed, als je het moet begrijpen, is die COVID-pandemie is nog maar het begin van alle ellende. Er komt nog wat meer. De food chain reaction komt er nog aan. Jongens, maar wat als Trump gewoon ook onderdeel van dat spelletje was? Dat sowieso is die dat. Allemaal kunnen natuurlijk. Ja, dat die gewoon in het script zat. Maar je moet bijvoorbeeld kunnen zeggen, ja, door de COVID-pandemie gaan we het nu toestaan dat er door het hele land heen brievenbussen zijn waar je gewoon een envelop in kan gooien. In plaats van dat je persoonlijk aanwezig moet zijn om te stemmen. Ja. Goed, nee, maar het gaat nu even om het andere deeltje van het plan, wat je dan de hele tijd hoort van die voedselschaarste. En dan zegt Peter van ja, het is eigenlijk gewoon, gaan ze dat nou wel doorzetten met die boeren kapot maken als er op een gegeven moment niks meer te vreten is? Want traditioneel, als je naar de geschiedenis kijkt, als mensen op een gegeven moment moeilijk aan vreten kunnen komen, dan meestal worden ze dan chagrijnig. Dan staat er een soort van verzet. In Oekraïne hebben ze in de afgelopen maand niet kunnen oogsten. Dus dat betekent ook dat ze niet kunnen zaaien. Dus dat betekent ook dat ze over een half jaar niet kunnen oogsten. En daar komt heel veel graan vandaan. Dus ja, dat snap ik. Ja, maar wacht even. Niet graan, tarwe en nog iets. Maar tarwe, dat vind ik hetzelfde. Tarwe is toch ook een graan, of niet? Maar het gaat allemaal richting, jongens, mag ik even een zin afmaken? Het gaat dat wat in de Oekraïne gemaakt wordt, wat gaat voornamelijk zuidwaarts. Nee, maar het gaat de belangrijkste importeur is Turkije en de ene belangrijkste is Libanon, Egypte. Egypte, Turkije, ja. Die importeren alles van de Oekraïne. Maar dat gaat gewoon ook betekenen dat heel Afrika Europa binnenkomt crashen. Als daar hongersnood uitbreekt. Dus ja, misschien is dat ook wel een doel. Ja, of ze moeten het ergens anders vandaan halen en dan komt het uit Rusland. Maar goed, wat Peter het over had, stel dat je nou problemen krijgt met voedsel, gaan ze dan door met die boeren treiteren? Dat vind ik een hele goede vraag. Want dat vind ik een interessante vraag, waar ik zelf geen antwoord op heb. Want logisch zou zijn, nee, je gaat niet die boeren treiteren, want wij hebben voer nodig. Wij hebben ook een land waar we heel veel voedsel kunnen produceren. Dus het logisch zou zijn om dat niet te doen. Maar ja, dan heb je die wappies die zeggen, nee, dat is allemaal een onderdeel van het plan. Ja, wat zij volgens mij willen, als je kijkt wat ze in het verleden gedaan hebben, dan is het... Je maakt hier iets onmogelijk, bijvoorbeeld textiel maken of zo, of kolen uit de grond halen. En vervolgens ga je het importeren vanuit het buitenland. Bij Gates, bijvoorbeeld nu. Dan zou je daar het graan kunnen kopen. Dan zouden we allemaal het graan van Gates moeten kopen. Het maakt niet zoveel uit waar het vandaan komt. Alle consumentenelektronica komt uit China. Het punt is dat het dan via een haven of een luchthaven naar binnen moet. En dat controleren zij. Dus zij hebben er meer vat op dan dat het lokaal voedsel geproduceerd wordt. Want ik kan hier gewoon nog naar de boer toe rijden en een paar zakken aardappelen halen en in contant geld afrekenen. En dat kan natuurlijk niet als die boer in Brazilië zit of zo. En als die boer in Brazilië zit, dan zit de overheid daar gegarandeerd tussen. Die kunnen gewoon zeggen van het quotum is bereikt, we houden daarna mee op. En dat geeft hun extra machtspositie. En daarom hebben ze volgens mij het liefst dat ze via regulering maken ze het hier onmogelijk en daarna importeren ze het vanuit het buitenland. En dan gaan zij pakken een percentage van de markup, zeg maar, van de importkosten.
Ik denk dat dat over het algemeen een plan is. Maar dat werkt natuurlijk niet als je dat met alles gaat doen. Want dan heb je op een gegeven moment een waardeloze munteenheid. Want je produceert niks meer hier in Nederland. Maar je hebt wel een hele afhankelijke bevolking. Want die zijn, net zoals in Egypte eigenlijk en Turkije, zijn die helemaal afhankelijk van buitenlands voedsel. En op zich is dat voor een heerser is dat een ideale positie. Want die kan gewoon zeggen van ja, ik zet de slot erop en dan heb je niks meer te eten. Ik vind dat dus een heel interessant, dat vind ik een heel interessant verhaal, Peter. En het is ook wel grappig, want vanaf het begin van die crisis hadden ze ook al van belasting op volkstuintjes, die ging gigantisch omhoog. Ik had een verhaal gehoord in Nieuw-Zeeland dat het zelfs verboden was om voedsel te produceren. En dat er in ieder geval allerlei regels aan hing. Sommige staten in Amerika ook, hè? En, maar het punt is, want mijn opa, die heeft dus zeg maar in de crisisjaren, mijn moeder en die had 8 kinderen. Die heeft dus gewoon die crisisjaren, hè, de Great Depression en dan na de Tweede Wereldoorlog. En die heeft gewoon 8 kinderen opgevoed als gewoon een boerenarbeider. En die kon gewoon zijn eigen voedsel produceren. Mm. En dat, als je dat ontneemt inderdaad, want zolang je gewoon je kinderen kunt voeren en jezelf, dan kun je gewoon een heel eind komen gewoon, weet je wel. Ook als je dat inderdaad... Maar in die tijd had iedereen toch gewoon aardappelen in zijn tuin? Waren de mensen tegenwoordig in Nederland een jacuzzi plaatsen? Of ja, maar ik denk dat je trouwens in je voortuin niet eens, dat het wettelijk gewoon verboden is om aardappelen neer te zetten. Jacuzzi ook, denk ik, ja. Alleen als je een afdakje, alleen als je een afdakje bouwt, Peter. Nou, ik denk dat ze het inderdaad heel moeilijk hebben gemaakt, zeker met vee. Ik denk dat ze daar, als jij hobbykippen hebt, dat is al een heel probleem. Ze kunnen gewoon elk moment langskomen en zeggen, ja, jouw hobbykippen moeten afgemaakt worden omdat er een of andere rare ziekte is. En dan zeggen, ja, maar mijn kippen zien er prima uit. Nee, we hebben hier een coronatest. We nemen even een test af. En ja, ze zijn allemaal doodziek. Het is wel actueel wat je zegt. Want er schijnt weer een vogelgriep te zijn. En er schijnt ook weer iets mee met... Mensen moesten zichzelf gewoon inenten, geloof ik zelfs nog. Want het was een gebouw van mensen. Heb je dat gelezen? Ja, ze wilden beginnen met dieren inenten of zo. Oh, met dieren, oké. Ja. Ja, ik hoorde van een kennis. Die had zijn kat afgemaakt omdat hij corona had. Ja, serieus, hè? Maar dat meen je niet. Ja, ja. Had de kat afgemaakt, die had corona. Hij was bang dat hij van de kat weer corona zou kunnen krijgen. Geen idee. Want ik dat was goedkoper. Dat was goedkoper. Ik denk dat zal het wel zijn, ja. Want, dat klinkt gewoon als de Simpsons, dit verhaal. Dat is toch niet nee, waar? Nee, maar dat is serieus. Maar wanneer was dat? Wanneer in de pandemie? Want ik heb het idee dat het vandaag de dag een beetje raar zou klinken, zeg maar. Een jaar geleden inderdaad. Ik kan me voorstellen dat er waren mensen echt helemaal de toppunt van de gekte. Ja. Een half jaar geleden denk ik wel nog steeds. Ik vond ook zo'n mooi verhaal. Er had een gezin, die had een Oekraïns gezin ingenomen. En die hadden ook een huisdier meegenomen. Er waren 16 poedels. Had je dat gelezen? Ja, nee. Hey, leuk. Hey. Ja. En op een gegeven moment waren ze het wel wat zat. Ja. Hey, ik heb hier antwoord op een eerdere vraag tijdens deze uitzending. Ik ben benieuwd of de temperatuur in de Tweede Kamer ook omlaag gaat. Het antwoord hierop is, ondanks energiebesparingsadvies, is het 22 graden in de Kamer. Oké. Zweten. Oké. Dus wat schetst onze verbazing? Ze doen er niet aan mee aan de redden van de planeet in de Tweede Kamer. Rules for thee, but not for me. Okay. Ja. De politie is bang. De burger is geradicaliseerd door coronapandemie. Het is een oud bericht, toch? We zijn al verder. Ja. Ja, ik ga even naar het volgende berichtje toe. Hugo de Jonge die doet een Hillary Clinton dingetje. Want, de privé-e-mails gebruikte die. Heb ik toevallig iets van meegekregen. Ja, foei. Ja, hij had het allemaal op zijn iCloud adres laten versturen. Maar... Okay. Want het was handiger. Is, ja, het was handiger. En dan hoefde hij het wachtwoord niet te onthouden. Ja. En, even denken, het was niet strafbaar. Of tenminste, Pieter Omtzigt zei dat. Er is een blauw boek met een soort handleiding voor... diplomaten, zullen we maar even zeggen. Ik weet niet of het alle Kamerleden zijn, maar met gedragsbepalingen. En daar staan dus ook dingen in die niet mogen, echte verboden. En dit was dan geen echt verbod. Dus
gaat niks op gebeuren, op dit hele gebeuren. Maar je omzeilt dan het wet openbaar bestuur, vindt hij. Je hoeft dan geen, weet je wel. Alleen Johan ligt eruit in Twitch. Oh nee. Nee, ik ben aan het starten. Nee, oh, ik zie weer wat. Erik Clinton zei toch altijd van, ja, in die e-mailtjes stonden mijn yoga instructies of zo. Johan is er inderdaad weg. Johan ja, zelf... ik ben er nog. In gedachten is hij bij ons. Ja, oké. Okay. Kijk, wat je krijgt Je Oké, mooi. Ja. Ik hoor Johan. Maar kijk, wat je krijgt is natuurlijk van, als je dan een officiële woordwisseling hebt met Klaus Schwab, meneer Schwab, dan doe je gewoon een privébericht, dan is het lieve Klaus, zeg je dan. Ja. Lieve Klaus, zeg maar wat ik moet doen. En dan... Ik lik jouw ballen. Ja. Dus dat is dan het verschil. Nee, kroonjuwelen, hè? De kroonjuwelen. Ik kus de kroonjuwelen van Klaus. Ja. Jongens, ja. Goed, we zijn weer. We hadden een kleine crash. Ik hoop dat jullie er niks van meegekregen hebben. Maar goed, je bent er helemaal rood van, Johan. Je bent helemaal rood uitgeslagen van de inspanning. Ik zie alleen maar één. Ja, ik heb even een andere camera gepakt. Hey, de andere camera. Dat zal wel de reden van de crash zijn. Die andere camera deed moeilijk. Ja. Moet gewoon weer nieuwe kopen. Doe dat dan. Maar ik verwacht er heel weinig van. Ik verwacht er heel weinig van. Waarvan? Van dit gebeuren met Hugo. Dat gebeurt het is gewoon alleen maar weer een hoop afleiding. Niemand verwacht er iets van. Maar ja, het is meer van... Je verwacht toch ook niet dat de e-mails van Hillary Clinton nog boven water komen? Nee, maar als het nou echt wel in een handleiding had gestaan dat het niet mag... Dan had er wel een staartje kunnen. Dan hadden er echt koppen gerold. Ja, en nu is het alleen maar weer voor de buurt. Heb je gehoord wat er met Hillary Clinton gebeurd is nadat hij eigenlijk duidelijk is dat ze dat hele Trump collusion met de Russians in scène hebben gezet? Dat ze zelf bewijs hebben gepland. Was toch voor de rechter gesleept nu? Ja, Trump had er aangeklaagd, toch? Ja, ze is veroordeeld. Is ze echt wel veroordeeld? Nou, ik weet niet of dat diezelfde aanklacht is, maar ze is veroordeeld inderdaad. Oké. En ja, moet een boete betalen. Maar hier allemaal 4555. Het is al frappant dat jullie daar hebben er nooit van gehoord. dat het zover is gekomen. Dus kennelijk is dat bericht is gewoon de pagina 100 en niemand erin geïnteresseerd. En daarmee is het ook irrelevant. Want het is gewoon een boete waarschijnlijk aan het ministerie van Justitie moet je dan een boete betalen. En dat bezitten ze toch helemaal, de Democraten. Dus ze betalen eigenlijk zichzelf, betalen ze dan wat geld van de ene zak in de andere zak. En het maakt niet eens uit hoeveel het is dan. Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik heb de afgelopen paar weken heb ik niet zo heel veel nieuws meegekregen. Want... Kijk, als de media er heel veel aandacht aan zou geven van nou, Hillary Clinton moet een boete. En weet je, dan zou het impact hebben. Maar ik wist niet eens dat zo'n voordeel was eigenlijk. Is alleen dat Trump het krijgt totaal geen coverage. Is nee, nul. No. Ja. Ik zal hem even opzoeken. Maar, even kijken. Twitter. Gaan even naar de oude Twitterbaas toe. Oh. Kijk hoor, hartstikke idee. Het gaat niet over Elon Musk die 10% heeft. Die komt ook zometeen ook nog voorbij. Oh, oké. Maar Twitter-founder Jack Dorsey, die klaagt dat hij een van de medeveroorzakers is van het centraliseren van het internet. Oh, hier is dat waar jij het over had. Die halen we ook nog even erbij. Dit bericht. Nou ja, goed, hij is dus tegen centralisering. Dat is toch wel... hij heeft ook wat gelezen. Ja, sinds hij in Bitcoin zit, is hij inderdaad de goede kant op gegaan. Ja. Elon Musk heeft een board seat in Twitter. Met z'n eten. Ja, dat is het volgende bericht, inderdaad. Ja.
een paar miljard tegenaan gesmeten. Het zou wel leuk zijn als die gewoon zou zeggen, ja, Trump weer terug en ik weet niet of je dat met één boord ziet kan bereiken. Trump terug en Alex Jones terug of zo bijvoorbeeld. Hij is wel veranderd, hè, qua hoe hij eruit ziet. Het lijkt wel een beetje een nieuwe gitarist van Slayer of zo, dat je denkt van... Jack Dorsey. Ja. Ja, maar dat is al een tijdje zo, toch? Ja, dat is al een tijdje zo, ja. Goed. Ik weet niet welke drugs hij gebruikt, maar... Ik weet niet, hij leest me Rothbard, dus ik bedoel, misschien is hij wel... Nou, maar soms kijkt hij ook echt zo van... dan heeft er zo'n blik bij dat je denkt van... Nee, maar hij doucht nog maar één keer in de week voor het milieu. Ja. hij heeft maar één maaltijd per dag en dat is ook heel weinig. En hij voelt al het leed in de wereld. Oh jee. En zo kijkt u er dan ook bij, weet je wel. Ik ben benieuwd hoe die crypto-conferentie is, want vorig jaar was dat vreselijk met die Max Keizer, die stond rond tot te gillen op het podium van... want het stond hier ook weer van we hate this, or we... Ja, het stond echt zo een beetje zo'n emotionele driftkikker toestanden te doen. Ja. Dat is beschamend. Beetje zoals die Ballmer van de CEO van Microsoft, toen hij het bedrijf overnam, tot iedereen iets had van... Meestal zijn ze dan op een hoogtepunt, hè, als ze zo gaan reageren. Open springen en dansen. Maar dan had ik de vorige keer had ik die Alex Svetsky in de show, dat is ook zo'n Bitcoin-maximalist. Cultmember. Ja, het is toch wel, dat zijn een beetje de kopstukken van Bitcoin, maar het is toch wel een treurig soortje mens eigenlijk. Ja, maar goed. Ja, het is inderdaad zo'n eenzijdige blik op de wereld. Cult, die gewoon... cult. Ja. Dat is maar Yoshi, leg het uit dan. Eenzijdig, wat voor hoe eenzijdige blik? Nou, gewoon helemaal jezelf ingraven in het standpunt dat Bitcoin het geld van de toekomst is. En dus alleen maar alle andere munten zijn shit. En het moet alleen maar Bitcoin zijn. En zeg ik tegen die Alex Svetsky in de show van ja, nou, ik heb hier een paar NFT's, die deel ik uit aan mijn kijkers en dat vind ik leuk en dan heb ik een leuk huur waste iemand. Of time, zegt hij dan, hè? Want je hebt geen bitcoin gekocht. Dat is de antwoord, toch? Nou ja, ik hoef geen bitcoins te kopen, maar dan zeg ik tegen hem, als ik hetzelfde zou willen doen met bitcoin, dan kan dat niet. Bitcoin heeft dat niet. Dus ja, dat is toch... als iemand dat wil leveren, dan zullen ze iets anders als Bitcoin moeten gebruiken. Ik vind het ook heel raar, want je hebt die Boris bijvoorbeeld, die van de Bitcoin Show. Die is ook gewoon heel heavy. Gewoon. Bitcoin, de rest is zo'n shitcoin. Maar ik vind het zo raar, want dan begint hij weer over vrije markt. Dan denk ik, nou, als jij in vrije markt gelooft, in de vrije markt heb je 20 verschillende soorten shampoos. Toch? Ja. Ik bedoel, en als geld dan in de vrije markt is, dan heb je natuurlijk verschillende soorten geld. En die kunnen ook gewoon heel rustig naast elkaar bestaan. Ja, maar los van dat. Alles in de dat, vrije markt naast elkaar kunnen bestaan. Een bitcoin alleen kan gewoon niet het financiële systeem nu overnemen. Als wij een alternatief op dat financiële systeem willen aanbieden aan mensen, dan hebben we meer nodig dan alleen bitcoin. En dan zegt hij dus, ja, moet je gewoon geduld lightning, hebben en dat lightning. Komt wel. Ja. Ja, maar ik merk zijn antwoord was de hele tijd van eigenlijk alles wat je zei, was zijn eindconclusie, ja, het is een waste of time, you should have bought Bitcoin. Ja. Dat was elke keer zijn antwoord. Gewoon elke keer had hij hetzelfde antwoord, hij formuleerde het iets anders, maar het kwam op hetzelfde neer. Van, het maakt niet uit wat je deed, het is allemaal een verspilling van tijd, uiteindelijk moet je gewoon Bitcoin kopen. Ja. Ja, heel zwak over inderdaad. Ja. En ook zo'n Max Keizer die dus namens heel Bitcoin dan spreekt eigenlijk. Of tenminste, zo doet hij het overkomen. En zo komt het de dag daarop in de krant. Weet je wel, Bitcoin lover Max Keizer zet zichzelf weer eens voor lul. Nou ja, denk ik. Ja, maar ik heb het ook een keer gezien met Robert Valentine. En Robert Valentine die zei van, ja, maar waarom is het dan zo? Waarom zijn al die andere crypto's dan allemaal kut? En waarom... En waarom Bitcoin niet? Ging je dat dan uitleggen aan Valentine? En er kwam een totaal tul verhaal. Dat sloeg helemaal nergens op. En die Valentine die reageerde er verder niet op. Dat vond ik ook zwak. Van, weet je wel, van...
Want ze komen met zichzelf in de knoei, weet je wel. Want ze roemen dan het feit dat het vrije markt is en dat het, dit is geld wat in de vrije markt ontstaat. Dan kun jij dus niet zeggen van dat er één product superieur is en dat al die andere mensen die dan met andere producten als Ethereum of Cardano, weet ik veel wat, die zijn allemaal gek. Kan wel, maar dan moet het ook echt superieur zijn. En eigenlijk is het gewoon een beetje afgebleven qua functionaliteit en zo. En de markt bepaalt dan zelf. Want dan zijn er vanzelf mensen die zeggen van, ja, ik vind de fees gewoon te hoog of ik vind het te traag. Weet je wel, maar dat bepaalt de markt dan wel. Dat bepaalt Boris niet. Ja, weet ik veel, weet je wel. Dus, maar ja, precies. Maar ik had daar met die Safedijn Amoes van de Bitcoin Standaard, had ik daar ook een discussie over in Botroom. En dat is ook zo'n maximalist. En dat was ook, alles was onzin. En ik zeg, ja, wat maakt Bitcoin dan als enige geweld? Waarom Bitcoin Cash niet? Ja, maar Bitcoin was de enige, BTC was de enige die je kon synken met de originele client vanaf blok 0 of zo. Is dat wel zo eigenlijk? Want je hebt toch ook allerlei dingen, allemaal upgrades daarna gehad, maar dat waren volgens hem allemaal soft forks of zo. En die kon je dan, je kon gewoon nog steeds de originele client nemen. En als je ging synken, dan had je nog steeds je Bitcoins. Ik weet niet wat voor upgrades er allemaal geweest zijn. Die namen ook weer kwijt. Maar het komt erop neer dat wat nu Bitcoin heet. Heb je toch gehad. En... Ja, maar wat nu Bitcoin heet, het lijkt totaal niet meer op wat Bitcoin in 2009 was. Nee, volgens mij ook niet. Dus het zou me zo heel verbazen als je dat kan zinken. En ik weet ook niet of dat nou de ultieme maatstaf is. Van, als je hem nog kan zinken met de originele client en er is helemaal niks aan veranderd, dan is dat... Dan is dat de goede, zeg maar. En alles waar je een nieuwe client voor nodig hebt, of waar je iets... Taproot is ook zoiets. Taproot is een upgrade. Lightning, dat draait toch bovenop, dus dat kan je inderdaad dan negeren, maar... Ja, ik vind sowieso wat jij nu zegt, Peter, vind ik raar klinken, want als jij je private keys inleest in een Bitcoin Cash wallet, kun je ook gewoon vanaf blok 0 synken en heb je alle bitcoins... die hij had in Bitcoin Cash. Dus ja, dacht ik ook, vind, ik vind dat een raar argument. Volgens mij klopte het niet. Ik kon het niet zo snel onderuit halen en bewijzen. Want ik denk, ja, jij hebt een boek geschreven erover. Je zal wel weten waar je het over hebt. Maar ik kon me ook niet voorstellen dat inderdaad Bitcoin Cash zit op dezelfde chain. Het is alleen een vork. En waarom is die ene kant van de vork nou zoveel beter dan die andere? En zijn opmerking daarover was, omdat die ene nog synct met de originele... originele client of zo. Maar volgens mij is het inderdaad bij Bitcoin Cash ook. Ik vind al die vorken vind ik het beste argument tegen dat hele verhaal dat het digitaal goud is. Want dit kan je niet met goud doen. Goud kan je niet vorken en dan heb je weer 21 miljoen stukken goud of zo, weet je wel. Maar met Bitcoin wel. Je hebt ooit één Bitcoin en je hebt een Bitcoin Gold, Bitcoin Cash, Bitcoin SV, noem maar op. Heel Electron Cash heb je ook. Ja, het gaat maar door. En er kunnen in de toekomst kunnen nog meer van afvorken. En elke keer weer 21 miljoen erbij. Ja, wel, maar die moeten wel weer apart worden gewaardeerd dan door de mensen. Ja, dat wel, maar je hebt er wel elke keer weer 21 miljoen bij. Ja, maar de waarde splitst zich eigenlijk over. Als je wil kijken, wat is de waarde van mijn originele Bitcoin? Dan moet je eigenlijk al die vorken bij elkaar optellen. Ja, dat wel. Volgens mij is het dan alleen Bitcoin en een beetje in Bitcoin Cash. Maar voor de rest... Ik denk dat al die andere vorken... Al die andere vorken bij elkaar op dit moment hebben de waarde van ongeveer 0,01 Bitcoin. Dus voor elke Bitcoin, als je die niet had bewogen vanaf dag 1... heb je nou voor elke 1 bitcoin die je hebt, heb je nu 1,01 bitcoin. Als je al die vorkmunten verkoopt. Ja. Want bijna alles staat op het moment op zijn all-time low. Dus, Maar ja, desalniettemin, dat kan je met goud niet doen. Nee, ja, het is gewoon nog zo nieuw dat heel veel mensen claimen. Ja, met goud kan je een stukje van afhalen natuurlijk. Je bent goud een legering goud maken en die heeft dan ook weer een waarde. Maar ja, dan ben je natuurlijk wel iets van je goud kwijt, dat is wel zo. Ja, maar je kan een blok goud ook een stukje van afklippen. Ja, maar dan moet je er... Je kan een stukje van afslaan en dan heb je ook een fork.
Maar jongens, en de waarde jongens, verdeelt zich over die twee stukjes heen dan. Jongens, als dat het argument is, dan zouden die bitcoin maximalisten al die forks van bitcoin ook als bitcoin moeten erkennen. Want als wat het argument is, zouden ze dat moeten doen. Nou, als jullie vergelijken nu met het afsluiten van stukjes van een goudklomp. Ja, maar dat is natuurlijk niet helemaal waar. Dat, ja, dat is dan niet zouden helemaal de bitcoin-maximalisten moeten zeggen, oké, okay, als dat het zo is, dan is een vork is eigenlijk niks als het afveilen van een stukje van een goudklomp. Ja. Ja, maar dat is niet waar. Het is een slechte vergelijking. Ik had hem niet moeten maken. Ik bied mijn excuses aan. Er gaat niks af. Nee, er gaat niet echt iets af van die bitcoin. Je krijgt gewoon een nieuw product ja, dat meeloopt. Maar er gaat wel wat van af. Want dat was ook bij Ethereum toen het forkte. Ja, bij Ethereum toen. Maar niet bij Bitcoin toch? Ja, maar er gaat een gedeelte... Meestal als er zo'n voorkomt, dan klapt de waarde wel een stukje in elkaar. Ja, oké, dan klapt het in elkaar. Maar dan, Want er is onzekerheid over wie het gaat winnen of wie het gaat worden. En, oh zo, ja. Ja, en er zijn natuurlijk supporters die die nieuwe munt willen maken, dus die verkopen op dat moment hun bitcoins. Ja. Nee, ik heb tot nu toe altijd heb ik de twee producten van de vork bij elkaar opgeteld om te kijken van wat dat effect ervan was. Ja. Mm-hmm. Maar er komt nou ook een vork met ADA, met de Cardano. Daar had ik iets over gehoord. Hard fork? Gewoon een upgrade. Oh, dat moet ik dan weten. De vraag is het een contested fork, zeg maar, waarbij, het is ook een fork als er een upgrade komt van het protocol, ja. Maar niemand gaat met de oude mee, zeg maar. Oké, nou dan, als de oude gewoon doodgaat, dan... Over Cardano gesproken, daar zien we wel weer een stijging komen. Dat is, Weer een daling trouwens, omdat als Bitcoin naar beneden flikkert, dan flikkeren ze altijd nog net iets harder naar beneden. Ik maakte me wat zorgen over Cardano trouwens, want ik dacht van dat gaat eigenlijk maar in één kant op dan naar beneden. Ja, op het moment dat Bitcoin weer iets omhoog ging, als je gek kijkt, dan gaat hij al heel lang gewoon echt naar beneden. Maar hij is nou inderdaad omhoog gegaan, hij zit nu trouwens op 1 euro. Mm-hmm. 1,10. Maar ja, goed, alles krijgt even een klapje. Ja, hij is alweer. Ja. Sorry, wat wou je zeggen, Johan? Ja, ik wilde zeggen, van ik denk dat hij nu in dollars wel een stijgende lijn gaat vinden. Want je ziet nou dat hij. Ik kan het vergelijken met de periode dat hetzelfde gebeurde bij Ethereum. Dat je al die dexes ging krijgen op Ethereum. En dat komt nu dus op Cardano. Dus zag je eerst ook een dip en daarna pas een langzame stijging. Dus ging het steeds meer omhoog en omhoog. Okay, want ze hebben best wel veel verschillende dexes, hè? Ja, die moesten getest worden. Ze hadden zelf dus een protocol van, alles moet eerst op testnet gedaan worden. En dan kreeg je een auditing en dan ging je kijken dat er geen bugs erin zaten. Maar zelfs dan zie je dus dat er nog een bug doorheen slipt. Want ze hadden bij een van die, volgens mij was het Mint-dex of zo. Of Mint-swap. En daar was dus een bucket doorheen gekomen en die had niemand gezien. En er was toevallig een hacker die zag het. En die had dat netjes gewoon gemeld. Die denkt, ja, hij had gewoon rijk kunnen worden. Maar... Ja, want het was ook een vrij cruciale bug, hè? En het was inderdaad door de auditor niet waargenomen. Niet dat waargenomen, nee. Het had best wel heftig kunnen zijn als ze hem gewoon hadden laten staan. Hadden er heel veel gejat kunnen worden. Zoiets was het, toch? Of niet? Ja, okay. Dus mogen die hacker dankbaar zijn. Ja, die moeten ze iets geven. Dat is godverdomme. Ja, misschien heeft hij wat gekregen, hoor. Dat kan ook. Maar aan de andere kant uiteindelijk, als heel veel van die gasten die met die zo'n hack misbruikt hebben, zijn uiteindelijk gewoon gepakt. Dus uiteindelijk moet je die munt ergens verkopen en dan komen ze erachter wie je bent. Dus, ja. Okay. Ja. Dus die hadden netjes gemeld en zo gaat dat. Ja. Maar we waren nog bij de Twitter founder. Die stond al open. Even kijken. Jack Dorsey. Nou ja, goed, die vindt inderdaad dat het internet had. Moet eigenlijk decentraler.
Ja, het is wel enorm hypocriet, hè, zo'n Jack Dorsey. Net alsof dat hij dat 2 jaar geleden, toen die, Trump liep te bannen van Twitter, net alsof dat hij toen niet zoiets had van, goh, misschien ben ik eigenlijk wel gewoon een terrorist met mijn extremistische... Nee, ik kan me er wel wat bij voorstellen. Je begint het, in het begin was het free speech, en langzamerhand wordt je hele organisatie verziekt. En op een gegeven moment dan komt het moment, en dat moment is misschien te laat, maar ik kan me voorstellen dat als het jouw bedrijf is, dat je er heel lang op blijft hopen dat je het nog recht kan trekken. Dat je zegt van, nou is het afgelopen, ik kan het niet meer recht trekken. Ik denk persoonlijk dat die man totaal geen CEO is eigenlijk. Hij is een programmeur. Hij weet helemaal niet hoe die bedrijf moet leiden. Dus volgens mij is dat een gast die kan ook helemaal niemand ontslaan. Heb jij psychologie gestudeerd? Hoe concludeer je dat nou? Ja, bij mij is het meer mensenkennis. Nee, maar hij is van oorsprong is gewoon een tiener die had wat geprogrammeerd. En daardoor is hij uiteindelijk... Ja, maar goed. Bill Gates, die kan dat volgens mij heeft die Bill Gates toch gewoon alles bij elkaar gejat. En ja, Bill Gates heeft helemaal niks geprogrammeerd. Die heeft hem gejat, ja. Hij heeft wel wat geprogrammeerd. Het is niet alleen maar gejat. Maar die Gates die is voornamelijk goed in het opstellen van contracten, dacht ik. Ja, en heeft een moeder die bij IBM werkte en een vader die advocaat was of zo. Ja, maar op zijn universiteit zat ook een bug in het accountsysteem, waardoor hij 20.000 uur kon werken op de mainframe. Dus hij heeft, het is niet helemaal een computer noob, geloof ik. Oké. Ja, het zou ook wel raar zijn als founder van Microsoft, maar volgens mij... Je moet wel een digibetis. Je moet wel weten wat je moet stelen ook. Dat is, ja, precies. Ja. Er is een heel oud filmpje van Bill Gates toen hij nog een tiener was. In een van de tv-programma en toen zat hij helemaal af te geven op die hele open source community. Dat vond hij maar helemaal niks en je moest alles patenteren. Ja. Ja. Ja, en dat doet hij zijn hele leven al overal patenten overeen gooien. Ja, en dat is natuurlijk met die medicijnen ook eerlijk. Het is toch ook open source? Eerlijk, al het DNA allemaal patenteren van niet heerlijk van. Dit is toch ook open source waar wij op zitten? Dat crasht de hele tijd, toch? Ja, OBS, ja. Ja, dat kan inderdaad wel de reden zijn, inderdaad. Ja. Maar misschien wordt het ook wel door dat soort tuigers, Bill Gates, zijn ze de hele tijd bezig om dat soort open source projecten te ja, terwijl het zijn wel altijd Microsoft producten die crashen, zoals Skype, dat is wel altijd de oorzaak, ja. Ik heb altijd afgevraagd hoe dat soort projecten, dat open source, hoe dat nou gemanaged wordt, zeg maar. Want er moet toch, moet op een gegeven moment beslissingen genomen worden van wat voor features bakken we erin. En dat is vanuit anarchistisch oogpunt is dat heel interessant om te zien hoe zo'n organisatie, mensen zitten over de hele wereld verspreid. Het is eigenlijk al een soort COVID-achtige organisatie, bij Linux ook. Iedereen zit een beetje in zijn kamertje wat te doen. Er is een Git repo waar ze wat in kunnen checken. Maar je kan ook niet iedereen maar alles laten inchecken, want dan is het binnen no time stuk. Dus je moet daar een soort gatekeepers hebben die wil zeggen, jij mag wel wat inchecken, jij niet. En hoe ontstaat dan welke nieuwe features erin komen? Want met het OBSS heb ik nog wel het idee van, dit is allemaal heel veel functies zitten erin. Het is super functioneel, maar ook heel kwetsbaar en gammel. Ja, ja. Je zou natuurlijk wat kunnen doen aan de stabiliteit. Dat moet iemand een keer een keuze maken. Ja, het is zo gammel. Laten we nou eens een keer een jaar geen nieuwe functionaliteit erbij gooien. Maar gewoon zorgen dat alle bugs eruit zijn en dat het stevig blijft staan. Ja. De laatste crash had te maken met een webcam. Ik geloof dat mijn nieuwe webcam, die is snoertje van kapot. Of de plug van de USB ding. Daar zit het denk ik in. Want ik kreeg elke keer een melding van dat die nieuw apparaat gevonden, zeg maar. En toen crashte die. Dus, hebben wij ooit één uitzending gehad waar er geen crash was? Ja, die hebben we wel eens gehad. Ja. Ook toen ik er al bij zat. Ja, ze zijn heel zeldzaam. Maar in ieder geval, hierdoor crashte dus OBS. Dus, die web, en toen kwam die andere trust, die kwam er dus in. Die zei, nou ja, oh ja, dat is geen webcam. Nou, dan kom ik er even in.
En toen ging het mis. Toen, ja. Maar ja, goed, maakt niet uit. Even kijken, we waren bij Twitter. Even kijken hoor. Elon Musk. Ja, Elon Musk, die had al wat gezegd. Ja, die denkt van nou, ik koop even een deel. Ja, was er misschien een reactie van Elon Musk daarop? Of, sorry, van Jack Dorsey daarop? Of zat hij zich echt te ergeren aan de... Nou, volgens mij had die Jack Dorsey het net al eerder gezegd en was het de openbaring dat Elon Musk, wat is het, 10% of zoiets in Twitter had gekocht, was later pas openbaar gemaakt. Dus misschien dat hij het wel wist. Ja, maar... want het was eerder gedaan. Hè? Het was echt, ja, het was een maand eerder had hij het gekocht en toen was het nog een maand later werd het dan bekend, openbaar gemaakt. Maar de prijs van Twitter is ook gehalveerd, hè? Dus het is ook makkelijker om... om 10% te kopen. Het kost een helft minder geld in ieder geval dan dat het een half jaar geleden had gekost. Ja, hij weet ze wel uit te zoeken waar hij ze in koopt, Elon Musk. Ja. Dat is omhoog gegaan toch, Twitter? Ja, hij heeft er gelijk aan verdiend. Maar dat is ook zo raar als hij bekend maakt van ik ben erin gestapt, dan vliegt iedereen er naartoe. Het is wel een heel erg tendentieus bericht wat ik nou zit te lezen. Het is van Associated Press. AP. Dat is ook wel heel erg hoor. Right-wing conspiracy theorist Alec Jones en allemaal van dat soort termen zit er allemaal in. Komt Trump nou ook weer terug op Twitter nu? Denk je? Ik heb het idee dat Truth Social niet zo wel dat draait. Tot die, Maar dat is alleen voor de VS, want ik kan daar geen account maken. Ja, dat is ook zo. Dus dan schiet je zelf. Ja, dat schiet niks op natuurlijk als jij in de VS. Alleen voor de VS een social media platform, ja. Elon Musk had zich eerder inderdaad druk gemaakt over de free speech op Twitter. Dat vond hij wel erg dat dat niet was. Maar dat was niet zijn motivatie. Waar hij zich het meest aan ergerde, wordt in dit artikel dan gezegd van Bitcoin. Wat? Edit button. nee. Al die crypto spam. dat is zijn ergernis nummer 1. Nou, Dogecoin is dan. Nee, al die cryptobots. Ik weet niet of je... Je hoeft maar op Twitter één dingetje over crypto te liken... en de bots vliegen op je af met allemaal spamberichten. Oh, zo. Ik ben er afgegooid. Dus, ben je van Twitter afgegooid? Ja. Oh, oké. Okay. Oh. Maar een vrijheidsstrijder ben je toch? Ja. Wat heb je gezegd, joh? Ja, volgens mij was het gewoon zo'n misinterpretatie van zo'n bot die mijn bericht analyseerde. Oké. Ja, het was iets, ik weet niet meer precies hoe het ging, maar ik maakte het argument van... Ja, dat argument is hetzelfde als zeggen dat alle Joden zelfmoord pleegden omdat ze gestemd hadden op de regering. Zeg maar zo'n soort argument was het. En toen kreeg ik als commentaar, je zet mensen aan tot zelfmoord. Heb je bij Twitter niet zo'n mogelijkheid om dan in beroep te gaan daartegen of zo? Nou, en ze zei je moet eerst je identiteit en zo ingevullen. Daar heb ik geen zin in. Ik denk, bekijk het maar. Heb je er niet gewoon weer een nieuw account aangemaakt? Ja, kan je doen aan de andere kant. Het idee dat het dan toch een beetje een dying platform is als je dit soort gronden mensen eraf gaat gooien, wat er al eerder gebeurd is, censuur, dan ik heb niet zo zin om daar veel in te investeren. Okay. Ik heb nog nooit op Twitter gezeten, maar ja, toen ik hoorde dat iemand afgeflikkerd was omdat hij had gezegd dat mannen niet zwanger konden worden. Toen dacht ik, ja, dat is misschien ook niet mijn ding. Als de lat zo laag ligt, dan... mannen zijn geen vrouwen of zo. En dan, dat kan je absoluut niet zeggen. Volgens mij heeft het er ook mee te maken of iemand jou report. Dus als jij net in een heftige discussie zit met een of andere NSB'er die dan weet van, als ik nou report, dan wordt hij geband. Ja. Dan, Volgens mij is dat ook bij mij gebeurd met NOS. Ik zit al 2 jaar niet meer bij NOS. Ik kan er niet op komen. Maar het enige wat ik had gezegd, dat was mijn laatste bericht,
blijf zelf thuis. En dat was op een reactie van, nou, ben ik eruit geflikkerd. Maar er was gewoon iemand die heeft mij gewoon, die had een contactje van, hey, gooi die eruit. En dat is gewoon gebeurd toen. Want, dat was gewoon... Op al die opmerkingen kun je, je ziet gewoon een knopje en er staat rapporteer. En als je daarop klikt, dan komt hij erin. Dan wordt hij gerapporteerd. En dan, krijg die vrouw die zei van, het is toch duidelijk wat wij hebben afgesproken met Mark Rutte. Allemaal thuis moeten blijven. Een afspraak. En, het enige, ik zei alleen maar blijf zelf thuis. Nou, dat was mijn laatste keer. Dan was ik weg. Ik mag nog steeds de NOS posten. En ik heb vandaag, ik heb onder dit bericht van Elon Musk. De NOS had vandaag een bericht. En daar stond, wat Elon Musk precies aan Twitter wil veranderen is niet helemaal duidelijk. Nou, toen had ik even een lijstje met alle rotzooi die wat er op Twitter verbeterd kan worden volgens mij. Even kijken. Nee, ik schrijf er elke keer. Ja, ik laat me af en toe lekker gaan op die NOS. Je hebt het over de commentaren onder de NOS bericht of zo? Ja, op Facebook. Oh, oké. Okay. Zit u nog op Facebook? Ja, ik doe het. Ik ook wel, geintje. Ah, het is ook wel zo. Kijk, ik was echt zo'n wappie van het eerste uur, weet je wel. En dan zijn mensen natuurlijk nu super... Nu niet meer. Ah, nog wel, maar ik bedoel, nu heb je veel meer lui die gewoon dingen zeggen. Maar toen sprong ik er echt gewoon tussenuit, zeg maar. Oké. Ja, en dan misschien ook meer kans. Ja, dan word je al snel eruit geknikkerd, ja. Ik had bijvoorbeeld, hier heb ik vandaag een bericht op de NOS. Een verbod op het dragen van religieuze kleding door boa's zou een grote groep vrouwen schaden in hun zelfstandigheid en maatschappelijke participatie, vindt het Mensenrechtencollege. En dan heb je dus een foto met twee politieagenten en één boa ernaast. En dus toen dacht ik, wat doet die boa nou naast twee politieagenten? En ik heb me wel laten gaan. Ik schreef, als ik zo op dat plaatje kijk, is die boa totaal onnodig. Gewoon een bullshitbaantje om mensen afhankelijk te maken van de pedoclub. Heb je er weer een loonslaaf bij die je met de juiste brainwash wat geld op terroristenrekening 555 kan laten storten? Nou, en nog wat erachteraan. En dus dat zijn mijn reacties op NOS. Ja. En ik zei alleen maar blijf zelf thuis. Ik vind het echt oneerlijk dit. Het moet een beroep gaan. Gewoon een beroep maar dat vind ik ook wel grappig, want die religieuze uitingen, dat is natuurlijk dat zo'n politievrouw mag dan natuurlijk helemaal met zo'n halve niqab over haar hazes dan. Hè, want, en dat is dan een uiting van haar zelfstandigheid. Heb je dat die foto erbij gezien bij dit bericht? Er staan er van die boa's met hun hand op hun hart. Tenminste, als het hetzelfde bericht is. Nee, het is een ander berichtje. Oké, okay. Wel een bericht met dezelfde titel, maar daar stond echt stond op een rijtje allemaal met een hand op een hart zo. Zo'n soort, een soort nieuwe Hitlergroet drink ik dan. Slava Oekraïna, zeggen ze dan wel. Dus de elleboog als nieuwe Hitlergroet is weg nu. Dus een nieuwe. En de box ik had ook is gehoord, Stay safe, dat is nog wel. Oké, want ik had ook gehoord van dat als je een Z schrijft, dat kun je in Duitsland voor de gevangenis ingaan. Ja, ja, dat is net uit het alfabet verboden. Ja, want de Z, dat staat voor dat je de Russische troepen steunt of moreel steunt. Dan ben je gewoon een Zorro-fan en dan mag dat niet eens meer. Er was zelfs een bedrijf met een Z in de naam die de Z uit de bedrijfsnaam heeft gehaald. Jezus. Hoe ver ging dat? Ja, ik heb dat lijkt me dan als Rusland gewoon wel leuk om dan te veranderen in ei of zo. En dan gaan ze die ook verbieden en dan zo het hele alfabet afgeraad. Tot ze gewoon niks meer kunnen schrijven. Ja, precies, dat zal ze leren. Terwijl de Z in het Russisch is eigenlijk een omgekeerde 3. Dus waarom dat ze nou voor die Z-alfabetische Z gaan? Maar ja, goed. Nou, het is niet letterlijk de Z. Misschien hebben ze gewoon in het Russische alfabet ook een Z-teken of zo. Nee, de Z in het Russisch is een omgekeerde 3. Ja, maar andersom hebben ze dan ook een Z die bij ons weer iets anders betekent. Nee, volgens mij niet. Ja, daar durf ik nou niet met zekerheid te zeggen, maar volgens mij niet.
Want ze zullen niet voor niets dat teken hebben verboden. Het is niet een hetze tegen Zorro, denk ik. Ja, denk ik. Nee, Zorro, dus geband uit Netflix. Al die Russische tanks staat zo'n Z. Dus een Z is hun symbool. Dan gaan die andere kant gaat de Z verbieden. En dat is bijna vragen om uitlokking. Wat kunnen we die lui nou eens laten verbieden? Zelensky kan zijn eigen naam niet eens meer schrijven nou. Zelensky! Ja! Maar goed, ja, we gaan even naar Black Lives Matter. Oh, leuk. Ja, dit is een rendezvous bericht. Want ja, dit hebben we vaker gehad. Ik denk, alweer. Maar dit is echt een bericht van deze week. Dit gaat om de vermiste doekoe. Want het was al lang bekend dat ze huis hadden gekocht. Maar er was nog steeds een bedrag. Had er 4 gekocht, 4 villas, eentje. Ja. Maar er was nog steeds een bedrag vermist. En daar gaat dit bericht dus over. Dat is bedrag is gevonden. Er was ook geïnvesteerd in baksteen. Ja. Ja, voor mij in baksteen, wat is de reden dat artiesten altijd huizen kopen? Dat is omdat ze geen belasting willen betalen over hun winsten. Dus ja, geen belasting over je winsten als je een huis koopt? Ja, betaal je minder. Hè? Ik bedoel, als je het gewoon op de bank laat staan, dan ben je meer kwijt. Dus dan koop je gewoon baksteen. Ja. Dus ja. Fiscaal voordelige beleggingen. Ja. Dan snap je waarom Ed Sheeran alleen maar kastelen koopt. Wie? Ed Sheeran. De laatste keer had hij 6 kastelen. Misschien zal hij nu wel meer hebben. Het is een hele slimme investering. Want die kastelen, dat verpaupert toch alleen maar. En het is cultureel erfgoed. En dan kun je ook. Het is ook een manier om belasting te ontwijken, zeg maar. Ja, ik ken die figuur niet, maar. Die kastelen toch voor een euro. Als je ze maar onderhoudt. Ja. Ja, ik weet niet hoe die het doet, maar het is denk ik een fiscale constructie. Maar goed, meestal, Peter, monumentenpanden betaal je sowieso geen WOZ over, geloof ik. Peter, hij is degene van al die zeikliedjes op Sky Radio. Dat is Ed Sheeran. Dat je daar 6 kastelen mee kan kopen. Ja, behoorlijk wat zeikliedjes. Volume. Kwaliteit. Gebrek aan kwaliteit opgemaakt. Het goed gemaakt door volume. Maar goed, ja. Vastgoedonderneming. De vastgoedonderneming Black Lives Matter. Wat zijn toch onwijs kapitalisten? Terwijl ze zeggen dat ze een marxistische training hebben gehad. Hè? Dat zei zo'n wijf van die is een top. Ja, dat is nog steeds marxist zijn als je in een villa zit. Mm-hmm. En er zit een filmpje bij, dat zitten ze gewoon aan de champagne letterlijk. Maar goed, zij zijn onderdrukt, zij mogen in een villa. Ja, dat is ook, ik denk dat het ook extra pijn moet doen als je daar aan de champagne ziet zitten. Als jij $100 hebt overgemaakt van je laatst verdiende cent. Omdat die arme zwarten zo onderdrukt worden. Dan dit te zien krijgt. Dat wrijft er goed in. Ja. Weet je, het is bijna hetzelfde als van die. Weet je nog, Sting? Die ging vroeger het regenwoud redden. Weet je dat nog? Die zanger van de police. Ja. En hij had daar een hele geniale methode voor. Weet je wat hij deed? Hij ging dan die Indianen, dat is een natuurvolk. Maar met natuurvolken, dat zijn mensen die zijn, die zijn gewoon heel erg goed. Gewoon. Dat zijn niet zoals andere mensen, maar dat zijn hele goede mensen. De noble savage. Precies, ja. Dat is ook heel racistisch, vind ik. Maar goed, dat, als je deugt, dan ben je nooit racistisch, want dan deug je. Kom je ook maar anyway, dus wat deed hij? Dan haalde hij dat geld op en dan gaf hij dan aan die Indianen, weet je wel, die dan een beetje met zo'n peniskoker dan zo'n aap uit de boom schieten. Maar wat doen die Indianen? Die hebben dat geld en die krijgen dat regenwoud en die verkopen het aan houthakkers. Want dan zitten zij ook lekker in een villa. En dan hebben ze lekker een Lamborghini. En dan kan een dochter antibiotica krijgen als die een keer ziek is, weet je wel. Want dat zijn namelijk gewoon mensen. Dat had Sting even geen rekening mee gehouden dat het gewoon mensen waren. Weet je wel? Ja. Nou, dat is even een sidechain. Ja, wat je ook vaak hoort is dat
worden van die mensen die dan ook heel nobel naar de regenwouden toe gingen om daar te helpen te beschermen en zo. En die mensen daar hadden dan een bloedhekel aan die milieuactivisten, die lokale boertjes en zo. Want die waren daar juist de zaak, want die mochten dan niks meer doen. En die wilden eigenlijk gewoon oerwoud platbranden om daar voedsel te gaan verbouwen of zo, mais. En dat mocht dan allemaal niet meer. Die waren niet blij met die milieubeweging. En dat vonden die milieu, ja, die milieuvergu die dit vertelde, die vond het al wel heel vreemd. Want die ging dan naar, weet ik veel, Guatemala toe. Een soort idealisme. Die dacht dan vanuit Amerika van, nou, ik ga die mensen even redden. Ik ben mensen aan het redden en de natuur aan het redden. Wat zullen ze blij met me zijn? En dan kwam hij daar. En dan had het eigenlijk een schurfthekel aan al die milieuactivisten. De Yoshi Livo experience. Ja, goed, oké. Okay, maar Sting eigenlijk nog doet, dat vind ik dan wel iets erger. Want hij beschouwt die mensen die dan in dat oerwoud wonen, die beschouwt hij eigenlijk als een soort dieren. Hij redt het oerwoud, de dieren. En bij die dieren horen dus ook dat natuurvolk. Ja, hij kan dan niet die mensen zien als mensen. 90. Die gewoon denken, dit is nou mijn bos. Nou, dan verkoop ik het aan de hoogste bieder. En die komen dan met een motorzaag. En die asfalteren het hele kutgebied. En zij zitten lekker met een villa met een zwembad. Ja, tuurlijk. Ja, maar goed. Ja, boeien. Maar daar moet ik aan denken, omdat hier zit je ook die arme onderdrukte zwarte zit je dan te redden, die dan de hele dag en door politie in elkaar worden gebeukt. Gewoon van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat worden ze door de politie in elkaar gebeukt. Ze zijn allemaal heel erg, of weet ik veel wat. En die geef je dan geld, want dan met dat geld gaan ze dan hele nobele dingen doen. Dan gaan ze andere zwarte mensen gaan ze daarvan helpen en die ook door de politie worden. En maar nee, natuurlijk niet. Ze kopen gewoon 4 villa's. En dat is in een witte wijk. In een witte wijk, want je wil niet drugsdealertjes en een gangs om je heen. Dus je gaat lekker in een nette witte wijk, helemaal vrij van elke kleurling, ga je wonen. Weet je wel? En dit is bijna, daarom roep ik dat Sting idee komt bij mij op, weet je wel. Dat is een soort van, eigenlijk is het heel racistisch om zo over mensen te denken. Dat ze van, oh ja, maar dit zijn de goede mensen, weet je wel. Dus die natuurlijk kun je die gewoon een paar miljoen geven en dan, als ze er allemaal goede dingen mee doen. Want het zijn immers onderdrukte mensen die gewoon, ja, hetzelfde idee. En het is eigenlijk heel racistisch om zo te denken over mensen. Dat ze alsof ze heel anders zijn dan wij. Ja, het is ook een beetje surf-idee, hè? Van ik koop het land met de Indianen erbij. Ja, eigenlijk koop je gewoon. De Indianen zitten vast aan het land. Dat is eigenlijk een beetje het idee van een horige. Maar het is ook een beetje. Weet je wat het grappige is? Want dit is eigenlijk een idee wat al in de late middeleeuwen ontstond. Of misschien net iets later nog, de 16e eeuw, 15e eeuw. Dat er nog pure mensen waren, die nog naakt rondliepen en die nog een beetje, als in het paradijs, weet je wel? Een beetje Rousseau, toch? Ja, Rousseau. Ja. Oké. Okay, de noble savage. Oké, cool, ja. Goed, dat hebben dan mensen als Sting hebben dat dan nog steeds gewoon. Maar ik denk dat soort ideeën, het klopt niet, maar er zit vaak soort wel iets van waarheid in waarom het zo aanslaat. De reden dat het zo blindelings geloofd wordt, is denk ik wel omdat er een waarheid in zit. En die waarheid is, we zijn allemaal goed begonnen en we zijn gecorrumpeerd ergens. Dus we zijn, als we teruggaan in het verleden, dan zit er iets goeds. Maar ergens zijn wij in een school en de media en de hele shit zijn wij corrupt gemaakt. En ik denk dat het daarom aanspreekt, als je dat hoort van, ja, in de beginnen waren was de mensheid goed? Ik denk van ja, dat klinkt wel aannemelijk, ja. Snap je dat? Zeg maar. Ja, maar ik ben het er niet mee eens. Want ik denk dat het heel snel kan gaan. Op het moment dat je mensen de mogelijkheid biedt om. En ik weet niet eens of je die mensen dan slecht moet noemen. Want ze hebben gewoon een stuk grond gekregen. Dat hebben ze aan de hoogste bieder verkocht. En ze hebben gewoon een heel goed leven. Misschien klopt er niet iets aan dat hele idee van goed en slecht. Dat kan ook nog. Wacht even, ik bedoel, ik heb het niet over die mensen, maar het idee dat er een noble savage is. Dat je vroeger
dat er in de oudheid, in het verleden, dat er iets goeds was wat slecht geworden is, zeg maar. Wat in de moderniteit slecht geworden is. Ik denk dat dat een soort reflectie is van een eigen menselijk verloop van je eigen leven. Van een, zeg maar, een Marxist die goed begon als baby. En ergens door een heel indoctrinatiesysteem. Want er is een enorme berg indoctrinatie nodig om een goed mens, een goed begin, tot een enorme slechterik te bouwen. Er is gewoon heel veel werk voor nodig in indoctrinatie. Maar daardoor krijgt die persoon, denk ik, wel later het idee van, ja, oorspronkelijk, er is iets goeds oorspronkelijk en dat is gecorrumpeerd geraakt. Omdat het in zijn leven zo gegaan is, heeft hij het idee dat dat voor de hele mensheid ook geldt. En dat als je dan naar een nobel indianenvolk gaat, of dan naar een savage indianenvolk gaat, dat je dan naar de wortel teruggaat. En dan moet het wel goed zijn als je naar de wortel teruggaat. Want die hebben nog niet die corruptie gehad. Oké, maar dat zo ver volg ik het. Maar dan geef je die Indianenstam eigenlijk een mogelijkheid om totaal weg te komen uit hun structuur. Mm-hmm. En wat dan? Dan verkopen ze het gewoon het regenwoud aan de houthakkers, omdat ja. ze eigenlijk... Dat, kijk, het regenwoud voor ook die houthakkers... Kijk, het regenwoud voor die Indianen, dat is dus de denkfout. Kijk, als jij in zo'n fucking bos woont, ja, dan schiet jij gewoon elk fucking dier dood wat je kan opvreten, want anders ga je er zelf aan. Dus je moet niet te kieskeurig zijn, dat is een aap, ook schiet je de aap uit de boom, dus vret je die aap op. Ja. En dat is gewoon jouw leven. Ja. En... ja, daar kan je heel romantisch over denken, maar dat is eigenlijk gewoon, ja. die romantiek is gewoon jouw projectie op hun leven, maar het is allemaal projectie, zij overleven dat gewoon. Dat probeer ik te zeggen, het is projectie. Rousseau heeft nog nooit een wilde man gezien, hè? Hij heeft nog nooit een Indiaan gezien. Nee, maar ik bedoel, dat is precies wat het is een projectie. Ja, en daarna hebben ze gewoon een volle koelkast en ze hebben gewoon... en dan hoeven ze die aap niet meer uit de band te schieten, snap je? Nee. En Sting had gewoon het idee, nou dan koop ik een reservaat. Net in het reservaat, daar wonen dieren, daar wonen tijgers. Daar wonen geen tijgers, daar wonen apen. Ik weet niet wat de fuck, puma's wonen er nog wel, geloof ik, in Zuid-Amerika. Maar die beschouwden gewoon die mensen ook als dieren. Die kunnen dan in dat reservaat blijven lopen met een peniskoker en een pijl en boog. Dat idee had hij. Die zijn dan een eenheid met de natuur. Hier in Servië heb je dat ook een beetje. Mensen met een penis kopen? Nou, Josie loopt gewoon in een penis kopen. Hij heeft nou net wat aangetrokken voor de Vrijheid Radio Show. Maar, normaal. Maar, nou, laten we zeggen, mensen die wat dichter bij de natuur leven. En dat komt voornamelijk omdat ze dus niet... Een goed lopend financieel systeem hebben gehad door allerlei sancties uit het verleden. Maar zodra dat het nu komt, en dat begint nu dus sinds ik hier kom, zie je het echt veranderen. En dan had ik hier, dat is ook weer, morgen ben ik in Zwitserland, speelt er een film van mij over Liberland op een filmfestival. Okay. Ga je ook naar Zwitserland toe? Nee. Okay. Maar ik ben er geestelijk aanwezig. Maar dan zie je dus een heel mooi stukje waar ik aan het zwemmen ben. En heel veel groen en zo. Nou, als je nu terugkomt, dan hebben ze al dat groen hebben ze gewoon... Dat is allemaal plat, want ze gaan dan weekendhuisjes bouwen. Dus waarmee ik alleen maar wil zeggen, zodra mensen de mogelijkheid wordt geboden om voor zichzelf te kiezen en dus die natuur gewoon niet meer aan die natuur te denken, omdat ze die niet meer nodig hebben, omdat ze een miljoen op de bank krijgen en een huis met jacuzzi en zwembad kunnen kopen met een gevulde koelkast, dan doet dus iedereen dat. Ik hoop nooit een huis met een gevulde koelkast. Ik wil het maar even zeggen. Ja, maar toch het hartje, maar jongens, het hartje van New York is toch nog steeds groen, hè? Ja, maar kijk, ik sprak met een boswachter, hè? En ja, we zijn het eigenlijk nooit ergens over eens, maar in één keer zei hij allemaal dingen die ik 2 jaar geleden eigenlijk ook zag, zei. Hij had er waarschijnlijk, of had erover nagedacht, of het was via op een andere manier, dat hij toegaf dat de mens ook een dier was en gewoon dat eigenlijk alles natuur was, omdat wij dieren zijn. Wat wij maken is ook natuur. Ja, we zijn de enige diersoort dat denk dat die ambtenaren nodig hebben. Ja, oké, maar goed, anyway. Dus hij was wel minder radicaal, vond ik. Weet je, maar aan de andere kant ben ik radicaal. Maar ik zei nou van luister eens, van
hij is dan verschrikkelijk bang voor vrije markt. Maar ik zei van, natuurmonumenten, dat is nu helaas een beetje gecorrumpeerd door wat subsidies en zo. Maar dat was gewoon een puur private onderneming. En er is dus een behoefte van mensen om bepaalde gebieden gewoon te behouden. En ze dus gewoon ja, mooi te houden. Dat je misschien kunt wandelen en zo. Maar dat het niet dat de klote gaat verder. En dus die heb je wel. En vroeger had de adel had dan ook geld. En die gingen dan bijvoorbeeld bomen planten in Friesland. En die gingen daar, daar liepen dan zwijnen en herten. Gingen ze ook lekker op schieten natuurlijk. Maar het punt is van, zit iets in de mens dat ze het gewoon wel prettig vinden om een beetje natuur om zich heen te hebben, weet je wel. En daar willen ze ook wel geld voor uitgeven. En daar hebben we die Central Park in New York. Ja, ik denk heel veel New Yorkers gewoon Central Park niet weg willen hebben. En dat het dat daardoor ook gewoon niet weggaat. Ja. Dat is privaat ook, hè? Is dat ook privaat? Oké. Okay. Maar je mag er wel in lopen. Het is gratis. En hoef je niet te betalen om erin te komen. Ja, het is winstgevend. Ze verdienen aan vooral aan toiletten en aan de horeca. Maar het was... Moet je betalen om erin te komen dan? Nee, het is gratis. Wel? Ja. En het was lange tijd van de gemeente geweest. Oorspronkelijk was het privaat. Dat is een tijdje door de overheid gedaan. Het was helemaal verpauperd. Was het gewoon maar verkrachtingen, noem maar op. Ellende, graffiti overal. Toiletten die stonken. En toen is het weer in private handen gekomen. Nou is het gewoon weer zoals het nu is. Nu is het gewoon weer in private handen. Ja, maar wat Sting had kunnen doen, is net hetzelfde als natuurmonumenten. Had gewoon het regenwoud kunnen kopen en ik ben de baas. Nou had hij dus tegen die Indianen kunnen zeggen, nou jullie mogen hier wel blijven hoor. Maakt niet uit, schiet de fucking aap maar uit de boom, want jullie doen niet zoveel kwaad. Maar het is wel van mij, het is van Sting. Van de Sting organisatie, bladibla. Dan had hij dat probleem niet gehad, snap je? Mensen zijn ook wel nodig om de natuur draaiende te houden. Want ik bedoel, het is een beetje een heel gek idee dat als er geen mensen meer zijn, dat de natuur zichzelf redt. Dat is niet waar. Ja, dus dan wordt het ook gewoon een kale planeet uiteindelijk. Nou, de natuur redt zich wel, want er is altijd natuur. Dat is altijd natuur, maar de enige... Alle bomen doodgaan zonder dat mensen zijn. Maar één planeet met mensen en dat is de enige groene planeet. Planeten hebben geen mensen. Ja, maar de enige... Die weg was groen, die planeet die weg was groen nadat er mensen kwamen. Maar wat wel zo is, de enige diersoort... En de Yoshi vandaag. De enige diersoort op deze planeet die een visie heeft over deze, is natuurlijk de mens. Dus als de mens dan zegt van, en over discussiëren, maar als de mens zegt van, we hebben hier een stukje natuur, Yellowstone Park bijvoorbeeld, zeg maar wat, en dat willen wij behouden als mens, kunnen wij dat dan als mens helemaal zorgen dat het gewoon zo blijft en niks blijft hetzelfde. Dat was trouwens die boswachter ook, die was het er ook mee eens. Natuur blijft nooit hetzelfde. Natuur is eigenlijk maar een geschiedenis. En want vroeger had je dinosaurussen, toen had je mammoeten, toen had je dan weer dit en nu hebben we dit en over 1000 jaar hebben we weer wat anders. Als je dat dan wil behouden, want ze zeggen ja, we willen natuur behouden. Nou, dan is het dus geen natuur meer. Want natuur verandert altijd. En je hebt ijstijden. Laat ik zo zeggen, Nederland is heel lange tijd allemaal van die hele lelijke heidegrond geweest, hè? Maar wel een beetje busjes overal, een beetje mos en dit en dat. Ik vind heide wel mooi hoor. Ja, maar dat was heel Nederland. En nu heb je gewoon bossen. Dat is gewoon door mensen aangeplant. Nee, nu maak je een fout. Heidevelden zijn gekomen omdat mensen zijn bossen zijn gekappen. En omdat ze er schapen zijn op gaan laten grazen. Anders was het bos geweest. Ja. En alles wat je nu hoort over die stikstof, ja, dat is te veel stikstof. Daardoor gooi je bomen veel te hard. Nee, die heidevelden zijn door de mens gecreëerd. En ik vind ze wel mooi. Maar en door de schapen op te laten grazen, kun je die jonge boompjes wegkrijgen. En hetzelfde geldt voor die petgaten, hè, met die Vinkerveensplas en al die shit. Dat is allemaal door de mens gecreëerd. Maar het grappige is, al die natuurbewegingen, hè, wat willen ze nou behouden? Het zijn dus al die gebieden die door de mens in de middeleeuwen en de late middeleeuwen zijn gemaakt. Die dus eigenlijk
dan volgens hun niet natuur zijn, want de mensen zijn parasiet. Ja, maar die, dat is gecreëerd omdat ze als gekke bomen liepen te kappen. Nu vinden ze het wel natuur en nu moet het behouden blijven. Wat ik prima vind, alleen dan deugt die theorie van hun dat wij parasieten zijn, die deugt niet. Want anders waren die heidevelden en die vinken van Veensplassen en al die petgrazen, want we hadden gewoon turf nodig. Dus we hebben in Friesland ook al die meren, die waren er allemaal niet geweest. Eerdewoude, wat nu een nationaal park is, was er gewoon niet geweest. Ja. Dus je maar... Over turf gesproken, ik heb een geweldig idee. Je kan van die bruinkoolblokken kopen, briketten. Ja. En ga ik dan een hoop van kopen. En die ga ik dan met woekerwinsten aan een GroenLinkser verkopen die in de kou zit. Wat je ook kan verkopen aan GroenLinkers in de toekomst is egels. En die gaan we nu weggeven. Ja. Gratis. Kan je doorverkopen aan de GroenLinks in de toekomst? Gewoon even bewaren. Ja, als je namelijk nog niet bij staat op het rad wat je achter ons ziet, typ dan in Twitch dan Ron Paul. Uitroepteken Ron Paul. Ik zal hem verdubbelen. Je wilt snel doen. Ja. Ga je even verdubbelen? Ja, hoeveel is het? 10 EFL's. Oké. Okay. En verdriedubbelen. Ja, dat is €1,20 geloof ik. Jongen, verdriedubbelen hoor ik hier. Ja, okay, ik verdriedubbelen, oké. Okay. Dat is ja, een goede stemming. Ja, typ het snel in, uitroepteken Ron Paul. En dan gaan we het zo... Aan het verkopen. Ik heb ze te koop gezet. Oké, wow. Ja, even kijken wat we ook nog zeggen. Ja, zometeen gaan we even over Epstein's Island kopen. Misschien dat de BLM daar ook nog vastgoed kan kopen. Epstein's Island kopen? Nee, daar gaan we het over hebben. Oké. Zometeen. Kopen. Ja. Staat te koop. Ja. Kun je misschien ook kopen met de egels. Misschien een lieve land van maken waar we echt kunnen wonen. Ja, misschien dat voor een ideetje voor Mannix. Ga dat gewoon kopen, weet je wel. Ja, misschien. In de Caribische Zee. Ja, kijk, dat Joostje uit Liebeland. En dan denk ik, ja, hij woont er niet echt. Dan kan ik ook zeggen van, ja, Mark uit Liebeland. Kan ik gewoon hier in Leeuwarden gewoon zeggen, ja, ik woon zoveel kilometer van Liebeland. Ja. Als nou dat Epstein-eiland te koop is, dan waarom gaan we daar niet wonen als libertariër? Ja. Maar goed, we gaan even naar okay, laatste kans om uit de blik Ron Paul in te typen. En dan ga ik nu spinnen. Hoppakee. Ah, een ziek idee. Wie gaat het worden? Wie gaat het worden? Hij staat bij Flabbergast. Oh, kado. Je had een mazzelpik in het, hè? Flabbergast, ja. Hij is wel een hij wordt nog oude een keertje supporter, hè? Hij wordt nog een keertje miljonair, joh. De oude kapitalist. Even kijken, hoor. Moet ik even... Weet je trouwens waarom we nog niet op Liebeland kunnen wonen, Jan-Marc? De Kroaten willen het niet, toch? Zo was het. Nee, omdat ik de kans niet heb gehad om het te bouwen. Oké. Okay. Oh, je gaat er een kunstmatig eiland naast zetten of zo? Nee, maar ik zit hier al 4 jaar niks te doen. Dus als ik hier 4 jaar iets had kunnen doen, dan waren we de raadstander er heel anders voor. Oké. Okay. Hey, ik heb nog een tussendoor berichtje over de wetenschappelijke bullshit van de week. Ja, deze week hadden we er nog geen item voor. Oh. Maar dat is anti-vaccination beliefs linked to childhood trauma researchers find. Oh, ik dacht dat het Poetin-liefde was, maar het is vaccination fear. Yes, vaccination beliefs zitten, en die zitten aan childhood trauma en dus ook aan Poetin, want dat is ook gelinkt inderdaad. Ja. Ze weten altijd wel wat te vinden. En klimaatontkenning. Ja, klimaatstress. Childhood trauma's, jongens. Ja, ja, maar die hele depopulatietheorie, waar Joostje ook gewoon in geloofde, daar komt er ook gewoon heel weinig van terecht, hè? Gewoon, zo. Ik zei, hoeveel mensen gaan... Ik ken er nog niet één die dood is gegaan aan een prikje. Nee? Nee, ik ken er niet één. Jij wel? Ik ken, ja, je hebt wel mensen die hard afvallen. Echt waar? Nee. Dus het is ook... Ja, die voetballers die allemaal op het veld neervallen en zo. Ja, nou, maar ik ken niemand. Iedereen is om mij heen gevaccineerd. Of iedereen. En nee, ze zijn allemaal ook, ziek. Ja, Mark, het is ze zijn allemaal ziek, maar ze zijn niet dood. Na elk prikje neemt de kans toe. Hè. Dus we zijn pas net begonnen. In september komt er weer een hele gevaarlijke variant. En dan gaat iedereen voor zijn 5e prik.
En dan voor de zesde prik. En het is elke keer een kans van 0,0 zoveel procent. Ja, oké, maar als je heel veel prikjes verkoopt, dan verdien je heel veel geld. Maar is het nou echt zo voor die bedrijven nou zo interessant dat mensen ook echt eraan doodgaan? Want dan verlies je toch een klant? Nee, maar die bedrijven zelf, die denken daar niet over natuurlijk, hè? Natuurlijk wel, je hebt toch gewoon klanten. Je wilt toch niet... Als er nou heel veel mensen tegelijkertijd doodgaan, dan heb je geen klanten meer, toch? Denk je nou bijvoorbeeld dat die politieagent, als die politieagent dan zijn werk doet, dat hij denkt, nou, ik ga lekker de pedoclub sponsoren vandaag met mijn... Josie, ik bedoel, ik had het helemaal niet zo erg gevonden als er heel veel mensen dood zouden gaan. Maar ik bedoel, want het zijn toch allemaal collectivisten. Maar ik zie ze niet doodgaan. Je moet nog even geduld hebben, denk ik. Oh, ik ben ongeduldig ook. Okay. Nou ja, ik heb volgens mij, zijn er in Nederland nu iets van 700 mensen doodgegaan in alle leeftijdsklassen. Maar dat is toch fucking helemaal niks, man. Op 17,3 miljoen mensen, dat is 1000 man is dan toch niks. Nou ja, gewoon helemaal niks. Volgens mij is de wereldbevolking alleen maar gegroeid. Als je het over depopulatie hebt, dan gaat de populatie naar beneden. Heel veel mensen hebben niet eens die prik genomen, dus ja, dan werkt het sowieso niet natuurlijk. Ja, maar volgens mij komen er meer mensen bij dan die hele depopulatie, die werkt dan niet. Want dan moet je minder mensen op de planeet hebben, maar dat is niet waar. Mark, ik denk dat het een lange termijn strategie is, hè? Ouder, maar dan moeten ze hun strategie wel behoorlijk aanpassen. Want als er meer mensen op de planeet komen, dan je moet minder, hè, toch, bij depopulatie. Dus dan moet er veel meer opschieten dan dit. Onvruchtbaar is en dat... Ja, bijvoorbeeld. Wat dacht je daarvan? Ja. Jongens, mag die onvruchtbaarheid, daar heb ik ook weinig mee... De curve was sowieso, ook als er niks gedaan werd, was de curve al een beetje aan het afvlakken. En wat er nu gebeurt is dat die curve nog meer gaat afvlakken. Dus sowieso, er komen mensen bij, maar en het zijn meerdere factoren. Hoeveelheid mensen neemt af. Dus, hoeveel, de snelheid waarom mensen... Ik heb gehoord dat 10 jaar geleden waren er 1 op de 2000 meisjes waren transgender. En nu zijn het er 1 op de 20. En die nemen allemaal hormonen. Of niet allemaal, maar een steeds groter wordend deel... slikt hormonen in de puberteit, waardoor dat ze, als ze er toch achter komen, als ze op een gegeven moment wel helemaal na kunnen denken, dat ze toch een meisje zijn, dan kunnen ze geen kinderen meer krijgen daarna. Ja. Ik moet wel zeggen, ik ben wel weer eens met die andere gast, hoe heet die nou? Die, ik ben zijn naam even kwijt. Hij zit nou bij Fox News en hij lult altijd heel snel. Tucker Andrews? Niet Tucker, die andere. Die Joodse. Ruben. Nee, Kennedy. Die Joodse. Nee, die is zo snel plaatsen. Kleine ventje. Pacino of zoiets, hoe heet Shapiro, nou? Ben Shapiro. Ja, Ben Shapiro. Ja, maar die is niet van Fox. Die lult bij Fox, ja. Ah, niet altijd, maar goed, ja, Ben Shapiro. Ja, die van Vlaardingenbroek tegenwoordig ook. Ja, hij had een hele goede opmerking. Hij zei, ja, volgens mij is het niet helemaal anti-vaccinatie. Maar goed, hij zei wel, ja, over die populatietheorie had een hele goede opmerking. Hij zei, ja, de enige groep die daar niet helemaal vatbaar voor is, vooral dat gay gedoe en transgender en zo... En die ook geen. En mocht het waar, hij zei geloof ik bij, mocht het waar zijn dat je onvruchtbaar wordt van die vaccinaties. Nou ja, de enige groep die daar niet vatbaar voor is, zijn de religieuze mensen. Dus daar gaan we in de toekomst heel veel voor krijgen. Ja, ik ben voor. Ja, het Joods dan. Ah, oké. Okay. Ja, ja. Dus je kijkt, heel veel moslims, heel veel christenen, heel veel joden. De rest wat niet gelooft, ja, die zitten allemaal aan de vaccins. En aan gekke gay shit. Dan geef je toch het idee dat de hoeveelheid geloof constant blijft. Dus ja. Als iemand ergens niet meer in de religie gelooft, dan gaat hij gewoon... Er is ook zo'n uitspraak van, when people stop believing in God, it's not that they don't believe anything, they believe everything. Ik zie het trouwens ook, de hele COVID zie ik gewoon als een cult, als een geloof. Hm. Als mensen mij gaan uitleggen van, ik heb 3-dubbel ingespoten en ik heb nou COVID. Ja, ik zeg, dat helpt niet echt dan. Jawel, ja, want ik lig niet aan de beademing. Ja. Dat zie ik als een cult, als een geloof.
was laatst op zo'n vent. Die was en ook nog een heel raar geloof eigenlijk. Zo'n vent die was 3 keer ingeënt. Die had alle 3 de dubbel boosterd enzovoort. En die had 5 keer COVID gehad. en dan werd hij uitgelachen op internet. En daar werd hij heel boos om. Vond hij, die stomme antivaxxers. En hoe kan je daar nou niet op lachen? Onze egel, de prijswinnaar, die zegt nog dat Caitlyn Jenner ook bij Fox zit. En die vraagt zich af wat er gaat gebeuren bij de Amish. Ik vind die Amish sowieso al fantastisch cool. Ik heb er ook een keer een uitzending over gezien. Die vindt hij al 3 lekkere wijven had hij. En hij was de hele dag aan het neuken gewoon. En ik dacht, ja, dit is gewoon een geloof. Als ik ergens op in moet tekenen qua geloof. Nee, al. Ah, toch? Of niet dan? Ik had toch ook 3 lekkere wijven neuken zonder een god. Als je nou gewoon in de e-gulden blijft allemaal, geloven. Ja, maar die vonden het allemaal oké. Okay. Die woonden allemaal bij elkaar. Nou, het eerste... ik zal het vertellen. Nee, wacht even. Ik zal het helemaal vertellen. Hij had gewoon de nummer 01. Dat was een mooie vrouw. Maar die vond dat hij een tweede vrouw moest hebben. Oh, wat vind je die en vrouw? En die haalde zelf een tweede vrouw op voor hem. Van, dat is wel een typeje voor mijn man. Dat vindt hij wel lekker. Nou, die heeft hij toen ook geneukt, heeft hij ook zwanger gemaakt. En daarna heeft hij nog een jongere chick gepakt. Maar ik bedoel, kijk, jij kan wel zeggen, ik heb wel 3 wijven geneukt. Maar die wonen niet allemaal 3 bij jou. Ik bedoel, en jouw vriendin regelt niet voor jou een lekker wijf dat je kan neuken. Toch of wel dan? Of jouw vrouw. Nee, dan moet je een Amish wijf voor hebben. Ja, bedoel. Ik bedoel, ze is vast nu al. Pak er even bij. Vraag het even. Nee, ik weet nog wat ze gaat zeggen. Waarschijnlijk kijkt ze nu ook mee en dan krijg ik commentaar zo meteen. Maar we hadden het over Epstein's Island. Sorry. Ik val weer af, hè. Die was geen Amish trouwens, hè, die Epstein. Die was geen Amish. Nee. Die had er ook een heleboel. Laat dat even duidelijk zijn. Ja, nee. Dat was een kindervriend, toch? En je kan beter... Dat is Michael Jackson. Eugenist kun je beter worden. Maar zijn vrouw regelde ook dingen, toch? Zijn vrouw regelde ook dingen. Ja, vriendin. Fijn, die Ziel en Maxwell, die regelde ook alles. Ze hebben allemaal zo'n vrouw die dat regelt. Maar eilandje, dat was een beetje te duur. Jongens, waar jullie op zitten te wachten, ben je de hele tijd bezig. Denk ik op een gegeven moment ook van, laat me eens met rust, joh. Laat me even lekker rustig naar de tv kijken. Wie, maar wat? Heel dat altijd geneukt de hele tijd. En dan hebben ze er weer 20 opgesteld. Dan moet jij weer alle 20 weer 20 afwerken. Oh, man, hou op, schei uit. Ja. Ja, nee, maar goed, ja. Trouwens, die Epstein, die neukt ze ook niet. Die deze kunstmatig insemineren. Hè? Die deed er 20 tegelijk en dan had hij weer 20 kinderen. Oké. Okay. Ja. Daar was ik bij, daarom weet ik het. Maar hij liet toch mensen als Bill Gates en Clinton erop kampen stampen? Het ging toch niet... Nee, maar hij had ook het project lopen dat hij heel veel... Ranch, dan ging die ranch ging hij helemaal een nieuwe Uberras maken, toch? Ja, hij ging een Uberras maken en dat waren allemaal zijn kinderen. Dan kwam hij klaar in een reageerbuisje en dan spoot hij bij 20 vrouwen in. En dan 9 maanden later had hij er weer 20. Serieus? Die werden gewoon ingehuurd als draagmoeder en daarvoor betaald. En dat was allemaal gewoon prima. Maar was dat nou een plan of is dat echt ooit uitgevoerd? Nee, er zijn meer dan 100 kinderen van Epstein. Ja. Die nu allemaal in een groep hangen en zo. En dat zijn dan de volwassen kinderen. En hij is gewoon actief geweest totdat hij... Dus er zijn waarschijnlijk ook nog... Er zijn die zelf wat meer dan 1000 kinderen hebben. Jezus. Dat is een beetje à la Jechnes Kaan. Je kan beter in e-gulden geloven. Je kan beter in e-gulden geloven. Dan koop je al die vrouw als draagmoeder, Jan-Marc. En dan hoef je ook niet de hele dag tegen ze te touwen hoeren. Dan geven ze gewoon wat geld. En dan komen ze alleen maar. Waarom is daar nog geen Netflix-serie over? Als je dit zo hoort. Ah, dat komt nog wel. Maar in ieder geval, zijn eilandjes staan te koop. Dat is het bericht. En, hoeveel bitcoin is het eiland? Nou ja, ze zijn te duur gewaardeerd.
Maar 3% meer dan toen de uitzending begon. Ja. En het zou mogelijk wel eens een witwat, wiswat, witwat. God, wat wis. Je hoort altijd de fles leeg. Te veel worst gegeten. De witwap constructie. Witwap! Wit was als een actie. Ja. Nou, dat vind ik wel passend bij die kinderen. Shit, ja, witwap. Nou ja, goed. Een witwasactie. Ja. Ja, ik weet niet. Ja, nou ja, wat is hier nou libertarisch aan in het bericht eigenlijk? Ja, jij wilde er per se heen net komen. Ja, maar ik zie het hier wel bij libertarisch. Ja, kleine wasjes, grote wasjes. Stop ze in een Epstein Island. Huppakee. Ja, ik vind gewoon concurrentie van Liberland, zeg ik. Ja. Waar ligt het eiland eigenlijk? Bij maar ja, wie loopt er witte wassen? Zijn het politici of zo? Erfgenamen, denk ik. Bill Gates, weet ik veel. Ja, maar ja. Heeft iemand ook een idee bij die eilanden? Zijn mooie eilanden? Ja, die ding is daar geweest, toch? Jeff Berwick met Luke. Zijn boot zijn ze er even aangemeerd en een baton gaan hobbelen en wat gefilmd en zo. Oké. Okay. Disney is er ook geweest. Wie? Disney. Ja, dat heeft Luc Radowski ontdekt, dat Disney daar af en toe wel eens aanmeert. Het is wel een Caribe. Oh, Walt Disney. Nou ja, gewoon Disney Concern. Die hebben Concern meert aan. Cruise ship die er wel eens aanmeert. Al jaren. Maar ze zijn widely overpriced, staat hier. Dat klinkt niet als Oostenrijkse economie trouwens. Zo'n opmerking. Door Poetin. Dat is de inflatie door Poetin. Ja. Uh-huh. Ja, hij heeft het in 98 gekocht voor 7,95 miljoen dollar. Mm-hmm. Dus ja, nou ja. Dat was een koopje. Ja, het kan zijn dat ze overpriced zijn van ze willen liever niet dat het verkocht wordt. Of het, want ja, wie wil nou zo'n eiland kopen waar behoorlijk verleden aan kleeft? Ja, misschien wil je er wel, als je nou veel geld hebt, dan heb je juist een fetish daarvoor. Er zijn een hoop mensen die het misschien wel als fetish hebben. Ik denk wel, ja, dat zullen niet zoveel zijn. Ik bedoel, hier hebben we een eiland van een child trafficker. Wie wil hem kopen? Hij heeft hier wat kinderen. Ik ben van het zomer ook op vakantie gegaan. Als tussenstop ben ik naar Rotenburg op de Tauber geweest met mijn kinderen. Ja. Ja, maar stel nou dat... Ik ook geen probleem. Ja, de UK is ook een eiland. En er zijn ook... Jack the Ripper heeft erop rondgelopen. Zou jij nou... Je hebt nog een prins. Een prins op een gegeven moment moet je toch zeggen van het is maar een eiland. Het is heel typisch. Ja, inderdaad. In die Liberland zijn ook hoop mensen doodgegaan in de oorlog. Maar ja, zou jij een eiland, laten we zeggen, een huis willen kopen waar een pedofiel gewoond heeft en allemaal dingetjes gedaan heeft? Ja. Nou ja, waarom niet? Ja, ik heb ook zoiets van als ik het een mooi uitzet. Ja, en heel vaak weet de buurt nog niet dat de pedofiel weg is. En die loopt er nog steeds eruit in te gooien. Ja. Dan ga jij daar net intrekken. Ja, de buurman denkt nog steeds dat er die pedofiel daar was. Ja, dan heb je nog een gratis huis ook. Dan klaag je die makelaar aan en zeg je, joh, dat had je wel eens mogen vertellen. Daar heb je er niet bij gezegd. Ja. Gratis huis. Zo zie je die Johan toch een stuk sensitiever is dan dat je het is gezegd. Als je hem geeft, hè? Heel terrein wordt dan opeens... Dat lijkt me nou echt zo'n common sense figuur die dat denkt van nee. Geef maar aan mij dat eiland. Nou, het eiland is zo duur, dat schiet op. Misschien kan ik hem met een puntje erop doorverkopen. Ja. Beetje renoveren. Ik weet wel, ik moet afdingen op zo'n eiland hoor. Ja, ze hebben het dus hoog in de markt gezet. Nou, wat jij net zegt, Johan, dan zullen ze wel weten dat er nog wat op afgedinkt gaat worden. En dan uiteindelijk... Je moet kijken van wie hem voor die prijs gewoon koopt. Stel dat er nou iemand is die zegt van, ik heb geen probleem met die prijs. Ja, dan moet je gewoon kijken wie is dat. Nou, ik denk bijvoorbeeld, een Bill Gates heeft daar misschien wel goede herinneringen aan dat eiland. Waarom gaat dat geld heen en weer naar de...
de Epstein Foundation of zo. Waarom gaat daar zoveel geld naartoe? Maar er staat hier dat het geld nou gebruikt gaat worden voor rechtszaken. Oké. Okay. Ja, Epstein heeft toch wel wat rechtszaken aan zijn broek. Ja, de proceeds will go towards resolving outstanding lawsuits against the estate and the regular costs of its operations. Ja, het is zo'n excentrieke miljonair ook, die kunstverzamelaar of een kunstenaar. Die woonde, een Jood was dat, en die woonde op zo'n eiland in de meer van Zwitserland. Die had ook zo'n excentrieke levensstijl met allemaal, allemaal vrouwen en zo. Dat vond ik eigenlijk wel een soort held. Maar ik ben even kwijt. Max nog wat heette die. Dat is lastig. Dat is lastig googelen. Die op dat Waddeneilanden wonen, hoe heet hij ook weer? Hij vluchtte voor de nazi's ook, hè? Hij was Joods en hij zat dan in Zwitserland. Ze zat net goed. En zo'n prachtig eiland in zo'n... dat ging van... Rotterdam plaat, Jan Wolkers. Oh ja. Nee. Dat ook was... een paar vrouwen, ja. Drie dagen. Ah, oké, okay. Nou dat is dan onze Nederlandse variant. Ah, die keek naar beestjes, maar deze gast, ja, dat was zo'n eiland wat dat meer ging richting Italië. De een gedeelte was Italië en het andere gedeelte was Zwitserland. Ja, ik zoek het wel even op, maar ik vind dat wel, dat heeft voor mij wel een bepaalde romantiek, moet ik eerlijk zeggen, maar goed. Mm-hmm. Ik ga jullie, ik kan er nu fucking niet op. Max Emden, ja, verdomme, ik heb hem. Zo, dat okay. Is snel. Max Emden, geboren in 1874, gestorven in 1940. Oh. Hij woonde op Isola di Brissago, zoek het maar eens even op, echt heel mooi, in Lago Maggiore. Half Zwitsers, half... Er zijn ook wel filmpjes van. Oké. Okay. En in die tijd was dat natuurlijk gewoon een meer preutse tijd. Gewoon. Dat allemaal wat naakte vrouwen die daar gingen zonnen en weet ik allemaal wat. Het was echt zo'n levenskunstenaar. Mijn Max Emden die ik gevonden heb is overleden in 1940. Ja, in 1940, ja, klopt. Klopt. Ja. Het was de oorlog al begonnen, hè? Ja. Jongens, maar... ik ga ermee ophouden. Ja, oh. Ik ga er ook mee ophouden. We hebben het laatste bericht gehad. We hebben het gehaald met Peter erbij. Het is niet gehaald. Yes. En toch lekker vroeg naar bed toe. Ja. Ik ga even afsluiten. Dames en heren, jongens en meisjes. Ik wil jullie allemaal hartelijk danken voor het luisteren tot zover. Uiteraard zijn we volgende week weer. Ik wens jullie vooral een vrolijke en heel erg vrije week toe. Ik zou zeggen, toedeledoki. En hier is de eindtune. Ja. Ik denk van wel. Ik zie een metertje heen en weer gaan, dus ik denk dat er een eindtune is. Ik moet inderdaad misschien net zo'n tv'tje doen met iets erin. Dat ik in ieder geval weet dat ik kan zien dat er een eindtune was. Ja, goed. Dankjewel jongens. Ja, jullie mogen nog even blijven hangen hoor. Maar, Ik naai er ook uit. Ik vond het leuk. Ik heb weer een hoop geleerd. Hey, dankjewel. Hoi hoi. Mannen bedankt hè. Ja. Hey, doei. Oh, trouwens, Yoshi, maar doe jij nog een show eigenlijk? Of, Ja, ik maak weer nieuwe shows. Het heet twitch.tv/KingHonkSpiritsy. Ik zal even iets... Oh, ja, je had nog even reclame moeten maken, joh. Oh, je bent er al uit. Nou ja.